schijnt toch wel een seintje dat het begint. Ja. Maar dan moeten we dan ermee te blijven. Nee, oké. Geniet elke dag van Yakult. Met unieke melkzuurbacteriën die levend de darmen bereiken. Yakult. Elke dag goed. 25 jaar Sanidroom. En dat vieren we. Ga voor de betere badkamer inclusief vakkundige installatie naar Sanidroom. En maak kans op €2500 retour op uw nieuwe badkamer. De blauwe envelop. Ieder jaar weer die belastingaangifte. Vind je het ook zo gedoe? Met de gratis belastingcoach van de Consumentenbond ben je voortaan zelf de belastingexpert. Haal maximaal voordeel uit je aangifte. Ga naar consumentenbond.nl/belastingcoach. Nu bij Pearl, dubbele leeftijdskorting op een multivocale bril. Bent u 55 jaar? Dan ontvangt u maar liefst €110 korting. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Pearl, Pearl, Pearl. Hoppa! Nog meer Stella. 14 gloednieuwe e-bike testcenters, nu geopend. Bezoek een van onze 31 e-bike testcenters en profiteer van onze fantastische openingsacties. Kijk op stellafietsen.nl voor het dichtstbijzijnde e-bike testcenter en sla je slag. Goedemorgen mevrouw de Vries. Deze week heb ik voor u heerlijke maaltijden uit de Hollandse keuken. Met Appetito eet ik elke dag een gevarieerde maaltijd. En daar hoef ik niet eens voor in de keuken te staan. Ontdek het gemak van Appetito. Vraag een proefpakket aan op appetito.nl. 5 maaltijden voor €19,95. Appetito. Feest bij Stella. Wij geven 40 e-bikes weg op zaterdag 24 februari. Live loting, cadeaus en speciale actiemodellen. Bezoek een e-bike testcenter, nu ook bij jou in de buurt. Weekactie bij Aldi. Bijvoorbeeld echte grootmoeders gehaktballen. 6 stuks van €4,49 voor €3,50. Wie wil dat nou niet? Yummy! En heerlijke blauwe bessen. 500 gram voor maar €3,49. Dat wil toch iedereen? Zo vers, zo voordelig. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. 3 uur lang ben we er via radio, televisie en internet. En dat wil ik nog op alle mogelijke manieren weer hellen. Straks gaan we compleet koord. Let je bij me jaren? De abnormaliteitsjongens uit Dokkumwij. We gaan Skraal hier aan Marlene Bakker, mijn prachtig album. Get ze deels ook live doen hier van Geeften. Fantastisch duo zal nog optreden. De Beatles Sessions, kom gewoon uit Friesland bij. Meid je dus mooie Beatle-nummers. En de dames van Miss Beauty of Friesland, de finalisten, stellen zich hier even voor. Let je bij me jaren? Het wordt me worden heel gezellig. Maar eerst Calvin Harris. Why wait to say? At least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You were the one thing in my way. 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 You were the one thing in my way.
least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 One thing in my way. You are the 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 one thing in my way. My Way, Calvin Harris. We draaien het Joert in deze alleen van Noorderwind live. Radio, televisie en internet dus. En we kunnen mij krijgen dat je een prachtig koor zit met, vertel je, 4 accordeonspelers. Is er nog iemand die het hoofd is, de baas ervan, of speel je maar hetzelfde stukje? Ja, precies is de baas. Nee. Du bent een beetje de... Hoi. Jos wordt strengst. Is dat zo? Nee, hè? Valt wel mee, hoor. Is dit de verste groep dat je hem altijd qua begeleiding bij het koor mee zitten? Ja, klopt. Ja. De meest nooit te zien? Nou, bijna nooit. Is het een beetje een vriendengroep, zo staan er zo? Ja. Ze doet er al lang bij. Doe dus de blokfluit. Ja, klopt. Ja, vanaf het begin. Oké. En dat is? 14 jaar? Jeetje. Denk? Ja, 2003. Mag ik ze een chanticoor of is het wat meer dan in de chanties? Dat is een moeilijke vraag. Ja, hoofdzakelijk chanties. Ja. Dat ken ik net hoor. Mooi dat je binnen. Zullen we het eerste nummer maar even live doen, heren? Ja. En dames? Ja. Hoe heet het eerste nummer? The Cliffs of Moher. Ah, fantastisch. Live in Noorderwind.
zak komt geen makker, die kwam bij het stoel. Mijn hempel ik limpje, mijn haar wil ik op. En zet met een tijd, maar had het pas voor. Maar het vrouw in de Rijn bij de Heidrich op boord. In de wol en de lied in de helgroep en kroeg. Met een jongens en nichters verhelden. Met een limpen van kou is de zee op de kroeg. Met een vuurmest op hoofdweg van Fantastisch. Altijd leuk om Koorden in de studio te hebben. En zeker van de Mickey Smit mij een heel soort mensen. Applaus voor hemzelf nog even! Ja, hartstikke mooi man. Straks nog even pin of net? Ja, hartstikke mooi. De abnormaliteitsjongens uit Dokkum bij prachtige Chanties dus. En wie hebben ze straks weer. Straks ik, Marlene Bakker en de finalisten van Miss Beauty of Friesland. We dachten in groepjes. Het is een enorm aantal finalisten wat zich gemeld had, Joert. En per 5 zullen ze straks even voorstellen. Dit alles en nog volle meer. Nee, de plaat. Lost Frequencies. Oh Lord, hear me turn these words into a song for them to sing along to when I'm gone, for them to sing along to when I'm gone. Oh Lord, let me be the one to set him free. I will give him every part of me, put my heart where everyone can. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy, crazy? This is so much harder than I thought, but I will give them everything I've got. One day I am gonna prove them wrong. Oh Lord, let me be the one to set them free. I will give them every part of me, put my heart where everyone can see. Call me crazy, you can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy?
Lost Frequencies. Het is lekker chaotisch druk hier in de studio. We willen nog even napraten over het optreden van het koor. Straks zullen ze nog een keer optreden. We beginnen ze naar een nij-optreden daar. Eerst maar eens even Loans een aantal dames. In het begin bij Sanne. Staat er roffel, want we kennen die al een paar hier. Maar dan komt ze heel vaak deel met de finalisten van Miss Beauty of Friesland. Die verlien had nog even een oproep dienen. Hoe groot is de groep intussen? We hebben 34 finalisten. Ja. Hoe verhoort zich dat vak in hier? Is dat iets aan een grote groep of niet? Nee, vorig jaar wint er minder. Maar we hier een heel soort famkes op de casting. Dus dat we heel slagen en we kunnen een hele grote groep kiezen. Ja. Kun je dat verklaren? Is dat toeval? Of wint de wedstrijd in populariteit? Of vinden vooral het gewoon wel leuker om mij te doen? Ja, allebei. Ik denk dat het steeds populairder wordt. En ja, mensen zeggen nou verder dan alleen van de moest mooi wezen. Maar ze zeggen ik dat de inhoud ik dat doet. Wat is er alleen met die dames doen? Want vlogs, blogs en alles moest verliezen hier. Wat is dit hier doen? Nou, catwalk training en doen ze hebben morgen een hele lange oefendij. En ze krijgen een presentatiecursus en ja, van al dat soort dingen. Nou, de hele groep is hier. Volgens mij hartstikke helemaal compleet. Dus de hele meekje best doe je direct nog om ze voor te stellen. Ik begin even met de dame die hier van me zit. We zien Miss Teen of Friesland. Want ja, dat mag even zeggen. Het ben nou 2 contests, hè? Ja, klopt. Het zijn 2 categorieën. De teens van 15 tot en met 18 jaar. En dan een jochentje tot en met 26 jaar. Ja. En uit de teens wordt 1 gekozen. En bij de Miss Beauties worden 2 famkes gekozen. Okay. En de Miss Noorderwind, welke groep komt die? Of is dat kind uit beide? Dat mij allemaal. Okay. Nou, we zullen goed opletten. Hoi, hoe is het? Britta. En waar komst u wij? Uit Snits. Okay. Nou ja, ik ben altijd nieuwsgierig. Waarom doe je mij? Nou, in eerste instantie gewoon om wat meer zelfvertrouwen te krijgen. En vooral ook voor de ervaring. En om wat leuke vrienden erbij te krijgen. Dus dat, En had je al wat vriendschap me opnemen? Ja, het is nog heel kwadij natuurlijk. Ja, we zijn echt een hele hechte groep. Dus dat is gewoon echt... Nou, hij is superleuke meiden. Dus dat is ook goed. Wat voor opleiding doe je? Ik ben schoonheidsspecialist. Okay. Ja. Hoe is het? Alissa. En doe komst? Rottevallen. Okay. En wat is voor jou de reden best om mij te doen? Hetzelfde een beetje? Ja, een beetje hetzelfde. Om een beetje meer zelfvertrouwen te krijgen. Ja. Eerste keer dat ze ongeveer iets mij doet? Ja, dat wel, ja. En hoe vies het er ook aan? Ja, het is wel heel gezellig. Wel heel anders dan ik hier verwacht. Het moet een lange deel ook, dus je moet hem echt doen de bak, hè? Ja, klopt. Wat voor squallen dus toe? Ik zit op de HAVO. Okay. Hoe is het? Lisa. Oké, en waar komst toe wij? Ik kom uit de Henne. Oké, en wat voor squallen dus toe? Ik doe ook schoonspecialisten. Precies. Ja. Dat is wel een soort droom van dat nog eens een keer. Ja, klopt. En wat stelt hij bij deze Miss Beauty voor? Want hoe hast u ervan jet eigenlijk? Nou, ik zag het eigenlijk op Instagram voorbij komen en ik dacht, nou, ik bel maar aan. Lijkt me leuk. Probeer het eens. Ja. Nou, dan mag je op zo'n casting day. Ja, klopt. Heel eng. Ja. Maar het was wel heel leuk. Het was echt leuk, ja. Ja, een soort voorstelronde. Ja, klopt. Ja, dat was echt heel leuk, ja. En stel dat het winst, wat dan? Nou, dan weet ik niet wat ik ga doen. Hard gillen. Ja, ook, ja. Hoe is het? Gwendolyn van Aken. Oké. En wat vind je voor jou de reden om mij te doen? Dat is toch wel de reden dat ik ben afgelopen jaren heel veel gegroeid ben, heel zelfverzekerder geworden. Okay. En ik vind dat elke vrouw dat kan doen. En ik wil in dat opzicht een voorbeeld zijn. Ja, ja. En dit is wel een beetje de bevestiging van, hier ben ik. Precies, hier ben ik en ik ben niet meer van mijn plek te stoten. Goed zo, nou, daar horen we van die spirit. Wat voor squallen dus? Wat voor opleiding bent u bezig? Nee, ik ben werk fulltime op Vlieland. Ik ben allround hotelmedewerker. Oh jee. Ja, het is hartstikke leuk. Hartstikke dankbaar werk ook. Superleuk, superveel mensen. En stel eens nog winst, wordt dan heel wat oorst, modellenwerking? Ik doe zelf al modellenwerk, maar als ik dit zou winnen, dan zou het punt A een droom die werkelijkheid zou worden. En dan denk ik dat ik het eerst op me af laat komen de eerste paar dagen. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Hoe is het? Ik heet Sylvia. Oké, en wat voor opleiding doe je? Geen opleiding, ik ben fulltime kapster. Oké. Ja. En dat is wel iets, nou, dat wil ik oud mee worden, of is dat titel? Daar wil ik zeker oud mee worden, ja. Dat is mijn grote passie. Ja. Maar goed, toen kwam er ineens iets voorbij, blijkbaar op internet. Ja, klopt, ja. Ik heb in 2015 ook al een keer meegedaan en dat was voor mij zo'n leuk avontuur en dat wou ik gewoon nog een keer aangaan. Ja. De vriendschap en de ervaring. Absoluut, ja, alles met elkaar. Ja. Goed. En nou winnen natuurlijk, hè? Daar gaan we wel voor, ja. Hoe doe je dat? Ja. Gewoon vooral jezelf blijven. Dat is denk ik het belangrijkste. Dat is het belangrijkste, ja. Hallo. Hoi. Hi. Hoe heet jij? Martijn. Ah. En eerste keer? Heel modern eigenlijk, hè? Want het zijn allemaal meiden en ik vind het zo... Vorige week was je nog Martine volgens mij. Ik heb even geleerd hoe ik moest staan. Let op. Okay. Wat een benen, hè? Ja. Ga door met de volgende. Ja. Dag Martijn. Dag. Hoe is het? Christine. Oké. En waar kost er wij? Udokken. Oké. En doe hier zoiets van, ik moet beslissen een keer mij doen aan, of had in je een oor die op het spoor zet? Een vriendin van mij die hier mij die infarcteerde en die zei dat het een hele leuke ervaring was. Ja, ja. Dus vandaar dat ik
Mij moet wel. Ja, maar zit je nou wat te wachten? Je mag van alles doen, hè, qua opdrachten. Ja, klopt. Ja, het is best wel druk. Maar het is al een leuke drukte. We zetten dus in voor een goed doel. En we gaan catwalk training, presentatietraining krijgen. Lekker omtutten met de dames. Hè? Ja, ja. Grote uitwisseling over kleurtjes en weet ik veel. Qua make-up? Ja, make-up en dat soort dingen. En kleren, ja. Iedereen. En kleren natuurlijk. Ja. En normaal gesproken, dus doe squallen of best ook al aan het werk? Ik studeer social work. Oké. Dat is helemaal oors. Ja, dat is heel wat oors. Ja, aan de andere kant, als die in deze wereld komt, mag het wel heel sociaal wezen misschien. Hè? Ja, daarom. Het helpt wel een beetje. Ja. Gist u waar winnen gist? Ik 2 dagen gillen of net? Ja, hele volle light check. Dus ja. Dames en heren, applaus voor deze dames. Ja. Succes al hier. En ontzettend leuk dat je er bent van de Miggy. Dankjewel. Wij gaan straks naar de volgende groep. Ik ga naar Marlene Bakker. Ze had een prachtig album uit. En voor de mensen die het beeld behaal, ik liet het ook even zien, want ze had het net alleen op cd dien. Maar ook old school op vinyl. Ben je zo'n vinylliefhebber nog steeds? Ja, absoluut. Het heeft echt iets om het in je handen te hebben, inderdaad. We gaan straks uitgebreid praten over de plaat. Eerst maar even naar de titel. Rijf. Waar staat het voor? Gereedschap. Ja, het is een beetje de rode draad van het album. Het is ook het titelnummer van het album. Mooie liedjes, ik heb hem al gehoord. Echt fantastisch. De recensies zijn ook lovend trouwens. Ik hoorde 5 sterren in Dagmar van Noorden in de Leeuwardenkrant. Ja. Vind je dat belangrijk? Ja, toch wel. Ja, dat is toch een bevestiging, denk ik. Ja, absoluut. Dus we hebben wel een paar vreugdedansjes gedaan vandaag. Ja. Straks praten. Eerst maar even een live nummer. Yes. Hoe heet die als eerste? Te nuchter. En stel nog even de pianist voor. Ja, Bernard Gepken. En dat is jouw grote muzikale vriend, hè? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Heb je druk gehad hè, met het album, volgens mij? Zeker, ja. 2 jaar mee bezig geweest. Ja, dat is een heel project, hè? Ja, absoluut. Maar het is volgens mij de moeite waard. En dan is het inderdaad fijn om te lezen dat andere mensen het ook mooi vinden. Kan ik me voorstellen. En ik ben blij dat jullie er zijn. Straks praten, nu spelen. Marlene Bakker, live in Noorderwien met model Martin. Ben je klaar, Martijn? Ja, ik moest eventjes de plaat weghalen, anders zit Bernard zo verstopt. Live in Noorderwien. Wou ik alles nog goed len? Dus dat was toen wilsloos. Alles weer naar boom kom. Met al deze emoties nogal zo kil. En wils doet echt wijken. Een verkloon is niet altijd vertrouwd. Ik weet nou pas was toe bedaald. Dat het ook zo'n pijn die als toe fout. Te nuchter voor dit alles. Voor deze gevaars en zo. Ben te nuchter voor de liefde. En niks heeft met de ween wat ik hoop. Nog eenmaal dit. Nog één, hou het beste. Lust de mond niet naar verkijzen. Zonder spieren kan de night verlijzen. Te nuchter voor een kus. Te nuchter om verliefd te weten. Te nuchter voor het alles. Te nuchter voor de liefde. Te nuchter om nooit te wijken. Te nuchter om te vergeten. Wel ik was. Wat ik weet wou. Nog eenmaal goud kijken. Nog eenmaal ook vertrouwen blikken. En herinneren om nooit te vergeten. Die zon waren altijd versleten.
Een van de volle prachtige vestjes die op dat mooie album bestaat, Rijf. Dat staat dus in Greenslands voor gereedschap. Marlene Bakker, ze is hier te gast. En straks na de break zullen ze nog meer doen van dat prachtige album. En praten we er even over. Een hele goede recensie had ze gekregen. Net alleen in Greensland trouwens, maar ook in Friesland hier. Straks ik verder met het koor. Miss Beautiful Friesland. We gaan nog over de Nacht van de Woorden praten. Maar eerst de boodschappen. Als je zonder werk zit of dreigt te zitten, kan de FNV je ondersteunen. Of je nu lid bent of niet. Met goede persoonlijke begeleiding en de juiste trainingen kun je hopelijk snel weer aan de slag. Ga naar het FNV Vakbondshuis bij jou in Leeuwarden. Of kijk op fnv.nl/werken aan werk. FNV. Zo werkt Nederland. Toe aan een nieuwe make-up look? Ga naar Trekpleister. Alles voor je ogen, lippen en nagels met het ruime assortiment van Rimmel. Nu alle Rimmel make-up 1 + 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Snijn in Bureau de Vries. En ik deel de herinneringen en ik weet wie hij was en ik weet wat hij heeft gedaan. Maar ik heb niet het idee dat ik dat ben. Manon Barendsen kwam als jonkje op een vrouw en is no vrouw. Oh, ik bibberde van spanning. En toen voor het eerst zag ik mezelf. Een evenhettig verhaal over een ingrijpende transitie. Heel pijnlijk. 2 keer per week, een uur lang, gewoon op die tafel liggen creperen. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse kogelbiefstuk. 300 gram voor €5. Wie wil dat nou niet? Prima prijs. En Omo vloeibaar, wit of kleur, 2,7 liter voor maar €4,99. Dat wil toch iedereen? Helemaal top! Altijd voordeel voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes terug bij Noorderwind Live op deze vredemiddag. Onder andere met Marlene Bakker dus en het koor en nog volle meer. Maar eerst het Nijs uit de provincie. Dit is Zijs. Wetenschap Friesland zet van Joeta alle gemalen in de provincie uit. Dan kan het ijs beter ongroeien. Ja, daar stelde de provincie om die reden al een vaarverbod in. Dat je het mooi niet. Het wetenschap denkt dat ze mensen het hele weekend neder gaan om alle gemalen uit te zetten. Dat binderen liet ze toezen. Verzekerder Unive roept bewoners van Hoezenmaier Right Tech op om houten kachels nou net te broeken. Het risico op branden is neffens Unive op het stuit Lippensgrut. Het droege waar in combinatie met de frost en koude eerste wind waren het voor hele droege daken. In een vonkje is dan genoeg van branden. Doordat het stookseizoen al even aan de gang is, zit er al flink wat roet in squastjen die een soort broekt worden. En dat maakt het de kans op vonken uit de squastjen grutter. Frieske squalen die wrakselen met het smokeverbod dat door 2 hier op alle squalen verplicht insteld worden mat. Bij squalenmeerskip Anna-Maria van Schuurman in Friendship Biggelix. Daar hield zo'n van Simmer al een smokeverbod, maar nou gaan de band de buurt in. Eerst steen ze bij de Spaar, maar die wil de smokende band echt niet meer van het warenhuis uit Uldrik de Vries van de supermerk. Dat wil ik niet en ik wil absoluut ook niet dat wij, dat er ook maar de indruk is dat wij de kinderen gelegenheid niet geven om te roken, om zo te zeggen, dat we dat faciliteren. Dus dat wil ik absoluut niet. En onder 18 niet, tot en met 25 moeten ze legitimeren. Een alternatief dat squalenmeerskip Anna-Maria van Schuurman de band Moa's betiteld middies op het terrein van de squallen had, dat zit directeur Theo de Groot het zitten. Nee, ik vind dat we dan de verkeerde kant op gaan, want dan mogen we er hakken omheen zitten en dan ben ik het goed bezig. Participeren in de buurt en ik de band bijbrengen wat verantwoordelijkheid altijd maar je mooi brengt. De Beeldse Post publiceert de komende maand een Beeldse oerzetting van de Duitse novelle Der Schimmelreiter van Theodor Storm. Dat verhaal is ook het verhaal van het theaterspektakel De Stormruiter dat opvierd wordt vanwege culturele haatstijd. Maar die Beeldse oerzetting die is 40 jaar al maken. Hij kwam kwadlien bij tafel weer van het jacht. Mooie koerthuis net, zei een van de oerzetters Sietse Buwalda. Dat vonden wij ook, ja. Dat was passend op het beeld. In deze context. En dit prachtige verhaal mag niet verloren gaan.
Dan het waar, de zin erbij. Het is een graad als strijden met veel volle koud rond. Terug de wind. Vannacht dan vriest het 4 of 5 graden. Morgen heb ik zin en is het weer 3 graden. Nachts is het min zo'n. De 4 beste teams van Nederland maken tijdens het Final Four toernooi uit wie zich mag kronen tot landskampioen van Nederland. Op zaterdag 24 en zondag 25 februari in Tialf Heerenveen. Informatie en tickets via unisflyers.nl. Ontdek ijshockey en beleef de snelste teamsport ter wereld. 50+ voordeel bij Specsavers. Bent u 50 jaar of ouder? Dan krijgt u bij Specsavers tijdelijk 40% korting op elke complete bril. Dus ook op onze nieuwe collectie. Kom nu naar Specsavers. Haha, feestbeest? Bij Xenos is het altijd feest. En dus vind je er alle toeters en bellen om jouw feestje extra leuk te maken. Kom snel naar de winkel of kijk online. Maak er iets extra's van. Xenos. Och, heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft een plezier. Voltaren. Extra feest. Bij Xenos vind je ballonnen vanaf 99 cent. Het is weer sale bij Vrijbuiter. Met kortingen tot wel 70%. Nieuwe outdoorkleding nodig? Kom nu langs bij Vrijbuiter. Of ga naar vrijbuiter.nl. Wat wil jij drinken, John? John, drinken? Hoort u alles goed? Doe de gratis hoortest tijdens de Schoneberg Hoortestdagen. Kom langs op 22 of 23 februari. Kijk op schoneberg.nl voor de openingstijden. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse kogelbiefstuk. 300 gram voor €5. Wie wil dat nou niet? Prima prijs. En Omo vloeibaar, wit of kleur, 2,7 liter voor maar €4,99. Dat wil toch iedereen? Helemaal top! Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Vandaag is het gratis hoortestdag bij Schoneberg. Kom daarom nu langs. En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort net Lena Sjongers uit Dokkum, maar een geweldige zangeres uit Greensland. Marlene Bakker, ik let voor de meesten die er beeld bij haar het cd'tje nog even zien. Rijf en gelukkig nog op vinyl uitgebracht. Dat vind ik als liefhebber dan ook wel heel erg leuk. Oeral 5 sterren in, geweldige recensies. Maar ik heb je een beetje in de gaten gehouden de laatste weken. Want de officiële release party moet er nog komen, Marlene. Maar je hebt het smal druk met dit album. Alleen maar goede reacties en optredens. En... Ja, het is echt wat je een beetje hoopt. Dat is nu aan het gebeuren inderdaad. Dus dat is wel echt te gek. Maar had je verwacht dat het zo'n circus zou worden? Want dat idee krijg ik een beetje van. Het is echt gigantisch daar. Nou, ik weet eigenlijk niet. Kijk, je maakt een album en daar doe je gewoon je stinkende best voor. En dan hoop je gewoon dat het wordt opgepikt. En dat lijkt nu te gebeuren. Dus dat is gewoon heel tof. Ja, dat is fantastisch. En dat met een volledig Groningstalige plaat, hè? Klopt. Heb je wel eens wat anders gedaan, alleen Gronings? Nou ja, toen ik wat jonger was, heb ik eigenlijk altijd Engels gezongen. Rock Academie gedaan, ook altijd Engels gezongen. Maar dat idee van iets met dialect doen, dat speelde altijd wel een beetje in mijn hoofd. Dus toen ik eenmaal die stap heb genomen, toen ben ik me ook helemaal gaan richten op Gronings. Hoe vind je er dan dat er toch, ik geloof bij RTV Noord wordt gezegd, de vrouwelijke Ede Staal? Ja, nou, dat zijn absoluut niet mijn woorden hoor, maar het is natuurlijk een heel lief compliment. Ja. Maar ook wel heel groot, hè? Ja, ik heb liever... Beetje bombastisch bijna. Ja, ik heb liever dat mensen zeggen, hey, de nieuwe Marlene Bakker. Ja, kan ik me heel goed ja. Maar ik zag het staan, maar het zegt aan de andere kant wel een beetje over de sfeer en de stemming in Groningen momenteel. Wat om jou heen, het is succes om jou heen. Ja, dat is echt te gek. Voor de liedjes. Ja joh. Ja, maar heel goed, je zit niet met grote popbands, niet met grote orkesten. Jij maakt kleine liedjes wat dat betreft. Ja. En dan zoveel aandacht. Het is een heel divers album geworden. Er staan inderdaad kleine liedjes op, maar er staan ook wel echt bandnummers op. Dus ja, het gaat alle kanten op. Hoe heb je het aangepakt? Hoe hebben jullie het aangepakt? Eigenlijk met z'n tweetjes, ja, hè? Ja, absoluut. Dit is absoluut ook... Bennett heeft hier heel veel tijd in gestoken. Bennett Gepken heeft het album geproduceerd. En we hebben samen een aantal liedjes geschreven. Dus ja, we zijn... Maar samen gaan zitten ook echt letterlijk op de bank? Ja, absoluut, gewoon aan de keukentafel. En dan kwam ik met een idee en dan werkten we dat uit. En dat klikte enorm, dus dat was te gek. Ja. Heb je uit heel veel nummers gekozen of was dit het?
Goeie vraag. Eigenlijk heel veel nummers had ik al. En een paar zijn ook in het proces ontstaan. Dus het was een beetje een natuurlijk proces eigenlijk wel. En dan de studio in. Is dat voor jou heel erg anders dan het lekker pielen aan die keukentafel? Of zeg je, nou, dat ligt wel bij mij in ieder geval in elkaars verlengde? Nou ja, het ligt absoluut in elkaars verlengde, maar het is niet met elkaar te vergelijken. Nee, daarom. Nee. Maar sommigen vinden dat heel makkelijk, die overgang. En anderen zeggen, ja, studio is toch wel een heel andere wereld. Ja, tuurlijk. Maar we hebben er 2 jaar de tijd voor genomen. Dus dan ben je er ook wel aan toe om op een gegeven moment ook in de studio te gaan opnemen. En wat er dan weer gebeurt met die liedjes is ook weer heel erg tof, weet je wel. Dus Nog een hoop veranderd? Ja, we hebben met een hele goede mixer samengewerkt in Brussel in de ICP-studio's. Luc Cox heet hij. En hij heeft het echt nog weer naar een hoger plan weten te tillen. En om dat dan te horen is gewoon heel gaaf. Weet je, dat je uit handen geeft, dat heel eng. En dat je dat dan terugkrijgt en je denkt, oh mijn god, wauw, weet je wel. Dus dat is wel echt heel tof. Ja, want hoeveel studio's heb ik gewerkt? Want ik las ook nog Zwolle. Ja, we hebben de zangtracks in Zwolle bij Giesound opgenomen. De basistracks in Mailman in Utrecht. En toen inderdaad naar Brussel. Ja. Kun je dat, ja, het kan, want je hebt een prachtig album afgeleverd. Maar dat kun je dus ook bij elkaar brengen qua sfeer dus? Ja, tuurlijk. Het is gewoon de goede mensen bij elkaar vinden. En dan valt alles als puzzelstukjes op zijn plek, zeg maar. Dan krijg je dit prachtig album. Welk nummer gaan jullie doen? We gaan de single doen, Waakhan. Live in Noorderwind. Waakhan, dat laan blauw. En mij goud groot brocht hem. Ik ried de drugbladen laat, terwijl de wind de heen roost. En ik aan die denk, hou weer ooit woont hem. Het wereld zwengend stof op in wolken, terwijl de wind al meer hoed om die. Mijn life, het kist niet zijn dat ik terugkom ben, terug naar die. Du wijst het wel of niet, precies of het valt. Wanneer waak ook uit zo mooi, onwaak ook wordt. Het is leemzeg, vol middelen voor, hij neemt me mee, laat me achter, zoals alles zich hier herhoudt. Waakhan, dat lamp blauw, en die goud groot brocht hem. En ik denk weer aan die, en hou weer ooit woont hem. Mijn life, het kist niet zijn dat ik terugkom ben, terug naar die. Het is leemzeg, vol middelen voor, hij neemt me mee, sloot me achter, zoals alles zich hier herhoudt. Waakhan, dat laan blauw. Marlene Bakker, haar album. Het is uit. Alhoewel, het officiële feestje moet nog komen, geloof ik. Hè? Ja, op 8 maart hebben we onze album-release show in het Grand Theater in Groningen. Uitpakken met een grote band of met z'n tweetjes? Nee, dan staan we met de hele band die ook op het album heeft gespeeld. En Grand Theater is natuurlijk een hele mooie plek, heel sfeervol. Dus daar hebben we heel veel zin in. Ja. Ik kan me heel goed voorstellen. Hoe groot is de band dan, als je daar staat? Drum, bas, toetsen, gitaar, ik. Gewoon volle bak? Ja, volle bak. Ja. Alle teksten moeten mensen maar lekker gaan lezen, vind ik altijd persoonlijk. Heel grofweg, want ik denk, het gaat een beetje over het leven, de liefde en Groningen. Ja, dat... Mag ik hem zo samenvatten? Ja, dat som je heel goed op. Is het met andere woorden een plaat een beetje uit je eigen
blik op de wereld, dingen die je meemaakt? Ja, absoluut. Het is autobiografisch. Dus het is een beetje waar ik me totaal mee bezig heb gehouden. En waar ik over nadenk, zeg maar. Maar woon jij in de stad Groningen? Of hang jij nog op het platteland, de Ommelanden om? Nee, ik ben wel op het platteland opgegroeid in Smeerling, Oost-Groningen. In Westerwolde. Maar ik woon nu een aantal jaar alweer in de stad. Ja. Hoe zie je die stad? Als iets melancholisch, als iets Groningstaligs? Of is het voor jou ook de studentenstad met veel Nederlandstaligen? Speelt die taal er nog een rol in? Ja, absoluut. Nee, ik hou ontzettend van Groningen. Ik hou ook ontzettend van de stad. Dus ik vind het is een prachtige stad, hoor. Ja, ik vind het heerlijk om in de stad te wonen. Omdat het er heel bruist, toffe muziekcultuur. Dus er is eigenlijk altijd wel wat te beleven. En de mensen zijn heel vriendelijk. Weet je, het voelt aan als een dorp. Maar ik vind het ook heel fijn om af en toe even weer naar mijn ouders te gaan. En dan lekker daar weer in de natuur rond te wandelen en zo. Dus die combinatie is heel goed. Ja, want je hebt natuurlijk hier het Fries. Het speelt op het platteland ook meer bijvoorbeeld dan in de stad als Leeuwarden. Ja. Hoe zit het in Groningen? Leeft er Gronings nog een beetje in de stad zelf? Jawel, je hebt natuurlijk wel het stadjers. En je hoort het wel om je heen. Kijk, niet zoveel als op het platteland natuurlijk. Maar als je naar de markt gaat of zo. Dan, en je hoort genoeg mooi, weet je wel. Dus het leeft zeker nog wel. Ja. Ja, het zijn twee niet volstrekt gescheiden werelden. Nee, zeker niet. Zeker niet. Kun je tenminste met een mooie plaat aankomen. Ja. Gaat deze plaat verder? Je bent vandaag in Friesland. Een beetje buitenland natuurlijk. Nee. Is dit... Ik vind... Het gaat er landelijk mee, denk ik dan. Hoe moeilijk is dat tegenwoordig? Ook voor Fries, Gronings, Drents? Ja, het is keihard werken, maar het is zeker niet onmogelijk. Dus. Denk dat Hilversum, zou je dat willen, landelijk? Ja, waarom niet? Tuurlijk, ik bedoel, je hoeft het niet te verstaan om het mooi te vinden. Dus. Nee, dat ben ik met je eens, hoor. Ja, dus absoluut. Als dat zou kunnen, te gek. Ben je ermee bezig of laat je het erop aankomen? Nee, ik ben er wel mee bezig. 2 maart spelen we in Amsterdam in de Concerto Record Store. Doen we daar een in-store, dus dat is wel echt te gek. Dus, en er komen nog wel een paar dingetjes aan waar ik nog niks over mag zeggen. Oh, dat mysterieus. Ja, goed zo. Ja, hou ze geheim. Welk nummer ga je doen? Oh ja, Hi Hi. Ja. Hi Hi, oké. Mooi. Marlene Bakker, Hi Hi. Yes. Oh Lord, ik ken een nightmare over. Du sitzt al over mij uit, maar hast die nog nooit. Doe het nou, doe het opmoeling. En schroef het voort, totdat die hand pijn down. Hi, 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 hi. Doe het blauw, totdat het geen pijn met het net zo lang als niet meer fout. Waarom of stoot die zelf aan dus? Laat het gewoon, zoals du altijd dust. Laat niet zijn dat du het altijd bij hebt. Hi, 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 hi. Oh. Erom. Als de zwakke moed heerst, kist altijd van huis begin. Hi, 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 hi. Marlene
Bakker, Buggelaat, Joert in ieder geval, terug Bernard Gepken. Album is uit, Rijf. En als je alleen naar de radio hoort, dan kijk ik hem ook nog even vertellen. R-A-I-F. Hij moet officieel nog released worden, maar is hij al te verkrijgen? Nee, hij is al uit hoor. Sinds 9 februari is hij te koop via mijn website marlenebakker.nl. Ja. .gr nog niet? Nee, dat niet. Dat moet nog komen, hè? Dat is Griekenland, dus die hebben we nog niet. Maar wij hebben wel een FRL inmiddels. Ja, precies. Heel stoer, heel stoer. Nog één keer, de officiële presentatie. Wanneer gaat die plaatsvinden? 8 maart, album release show in Grand Theater. Via Facebook of de site. Even informeren over kaarten en dat soort dingen. Ja, kaarten zijn ook via mijn website te verkrijgen. Dus komt helemaal goed. Ik hoop dat je weer komt. En gefeliciteerd nogmaals met het prachtige album. 5 sterren, dames en heren, in het Dagblad van het Noorden en de Leeuwarden Krant. En dat is net voor niks. Dankjewel en succes. Jullie ook bedankt. Tof. Marlene Bakker. Ik zal eerst ik ben zwet op een kop even, want het glinst te roeren, jongen. Dat kan echt net, ja? Ik hoor het wel wat in de gaten van die hoor. Oké. Was het koor al een beetje regelen? Kan ik even naar een aantal finalisten van de Miss Beauty of Friesland. Wij doen hier een voorstelronde voor de grote finale. En we beginnen bij, hoe heet het toe? Elea. Oké. Waar kosten wij? Heerenveen. En doe je het voor zoiets van, ik doe mij of hast je al eens een keer ermee in? Ik heb vorig jaar een keer meegedaan. Oké. En dat is goed bevallen dus? Dat is zeker goed bevallen, ja. Waarom? De gezelligheid vooral of de happening? Vooral de gezelligheid. Ja, en de hele ervaring is gewoon super mooi natuurlijk. Dus ja, vorig jaar helaas geen top 3. Maar dat probeer ik dit jaar weer. Je gaat echt voor top 3 horen. Ja, zeker. Ambities, daar begint het mee. Hartstikke mee. Wat voor school doe je? Ik werk fulltime. Ja. Ik werk op de financiële afdeling bij Bedrijfsfitness Nederland. Nou, en wie weet, de wereld in als model. Hoe hier is toe? Ik ben Talita de Jong. Waar komst u wij? Ik kom uit Surrey-Sveen. En dus is het nog op school of hartstikke werk? Ik zit op school, ik doe de kappersopleiding en dat doe ik werken en leren. Dus eigenlijk werk ik al wat in een kapsalon. Ja, dus doe max 10 uur al. Ja, ik maak ze binnen uren eigenlijk zo. Dameskapper, mannenkapper of maakt het niet uit? Nee, alles ja. Ja. En waarom doe je mee aan deze Miss Beauty of Friesland contest? Ik ga vaker maar die misverkiezingen. En voor het jaar ben ik Miss Popularity weer. En Miss van der Lijn, dus ja, ik hier een beetje die drive van... Nou, deze maakt er ook nog bij. Ja, deze maakt er ook nog bij. Natuurlijk Friesland. Dus ja, daar ga ik mee opdoen. En steek nou in de finale. Kun je dat merken, dat je ervaren bent, dat het wat scheelt? Ja, ik ken het wel vernemen. Het jouwt wel een beter gevoel. Maar ja, dat maakt het niet vol u toch. Leuke groep? Ja, superleuk. Alle vrouwen, ja. Hoe is het? Ik ben Jacobina. En hoe komt waar? Uit Metslaweer. Oké. En voor jou de eerste keer of al vaker met die? Nee, is voor mij de eerste keer. Hoe bevalt het er nota? Ja, je moet echt de zwieren dagen komen nog leuk. Ja, het is, we hebben elk weekend wel wat, maar dat maakt het wel heel erg leuk. En het traject is gewoon heel erg leuk naar de finale. En de sfeer onderling, want er is altijd zo'n vooroordeel, vooral die onderling allemaal haat en nijd, maar dat valt dus wat aan? Nee, hebben we eigenlijk helemaal net dat ik weet in ieder geval. En doe je squallen of werk? Ja, ik doe squallen, HBO verpleegkunde hier in Leeuwarden op de NHL. Wie weet, als mis. Ja. Hoe is het? Marjan Terpstra. En hoe komt het uit? Boetenpast. Oké, en wat doe je? Squallen of werk? Squallen. VMBO, ik zit in het examen hier. En later als je groot bent, wat was dan worden? Stewardess. Ja, oké. Oh, daar bent wel heel uitspretsen in. Ja. Dat lijkt het geweldig. Ja. Maar stel als dit nog winst. Ja, dan weet ik. Nou, even nadenken? Ja, dan zou ik gewoon nadenken van wat ik wil. Maar ik wil gewoon squallen, vind ik echt belangrijk. En wat wie voor jou de voornaamste reden om mij te doen? Nou, omdat ik scout ben. Oké. Trosanne. Oh, wat leuk. Dus het best echt vregen? Ja. Heb je iets van even zien wat het is? Ja. Even checken? Of ervaring, ja. Ga je er mee even leren, woensje? Ja. Dat ik altijd. En als het winst, wat dan? Draai je daar aan gillen? Ja, feesten. Feesten? Ja. Maar eerst maar even winnen, hè? Ja. Oké. Nou, de competitie, dat wordt heel. Hoe is het toe? Manon Veenstra. Oké, en hoe komt het? Heerenveen. Oké. Squallen, werk, wat is het? Ja, ik zit in HAVO 5 in mijn examenjaar. Oké. En dit er nog even bij? Ja, dit er nog even bij, ja. Wat is voor jou de voornaamste reden om mij te doen? Ja, ik was ook gevraagd en toen dacht ik, ja, dit is echt een hele mooie kans. Echt een leuke ervaring, leuke vriendinnen, ja. Ja, lekker. Mensen nou een oude hoeren en ze nog nog serieus. Ja, ook nog serieus, ja. Dat is wel belangrijk. Ja, je moet vloggen, bloggen, weet ik al, net presentaties. Ja, heel veel promotie maken, ja. En de catwalk op. Ja, de catwalk op. Is dat heel moeilijk of net? Nee, het is vooral heel leuk. Gewoon genieten. En niet vallen. Nee, dat lijkt mij ook wel. Ja, ik doe je hem net naar, hè? Prachtige hakken al een keer. Had die hakken niet speciaal verkocht? Of? Ja, die heb ik geleend van iemand. Oh, oké. Ja. Oh, die moest je helemaal niet breken. Nee, klopt. Dames, dank jullie wel. Succes. Applaus, dames. Ja, van deze dame. Hoi. Straks, na twaan doen we nog weer een voorstelronde met orenfinalisten. Ze beheren al even een beetje van Miss Beauty of Friesland. En straks het koor. En we draaien eerst even de plaat. En dan straks de abnormaliteit, jongen!
Not trying to be in there, not trying to be cool, just trying to be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love twice. But you never feel love. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I want you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. We were shut like a jacket, so do yours. We were roll down the rapids. Zijn en Dusk Till Dawn. We draaien net helemaal uit omdat ik vind dat het koor voorgeeft. En ik vind het zo leuk dat ze hier binnen mij een hele grote groep. Hoeveel ben je eigenlijk in totaal? Heb je enig idee? Mandjes 30, 34? Ja, 24 zangers en zo'n muzikanten. Ja. Altijd. Hoe vaak oefen je hem? 1 keer in de week? 3 keer in de maand. 3 keer in de maand. Oh, dat is een vrije week. Ik moest hem Eén vrije tongen, ja. Dan hebben we nog pro de discussie over welke noemers je hem doggen of valt het wat daar? Het valt wat daar, maar het is de nieuwe dirigent die wil net zo vol in de map ha. Nee, hè? We beginnen er een dikke 90 in. En ja. Is hij wat strenger? Ja, hij is wat strenger. Oké, inderdaad, dat merk ik wel. Wat is het? Muziek, mij gezelligheid, dat een beetje de reden dat je hem erbij zit? Eerst gezelligheid en dan de muziek. Ja, toch wel. Ja. En wat is die favoriete shanty? Het IJssellied. Ja, hè? Ja, toch wel. Is dat mooi, hè? Ja, dat vind ik heel mooi. En dan al van mijn grok. Ja, en al lekker bulderen, hè? Ja, uiteraard, volop. Je mag van alle leeftijden wel wat, hè? Ik bedoel, nou, het begint van 40 jaar een beetje. Ja. Of is het van 50 jaar? Nou, ja, de dames ben die is wat jonger. Ja. 40 plus. 50 plus, dan ben jij bent jonger heen. Ja. En al je lekker geoefende zangers of net? Het oefenen dat baardkunst bij 3 keer in de maand, jongen. Ja. Dat is ook wel nodig. Dat hebben we wel nodig. Wel weer de steen, ja. Kom je maar in je dokkum, is het al van omkrieten wij? Het is dokkum en zeker omkrieten. Ja. Prachtig man, je ziet er ook mooi uit. Dus, stiert die goed of net? De kagon? Helemaal goed, hè? Mooi. Nou, ik ga nog even naar... dit de baas dan, hè? Nou, de baas is een groot woord. Daar hebben we een bestuur voor zelf, maar ik ben muzikaal verantwoordelijk, ja. Is het een moeilijke groep, makkelijke groep? Het is een grote groep, hè? Dat lijkt mij van een dirigent wel pittig. Ja, maar ze zeggen wel eens, als je een vrouw, een protte vrouw bij elkaar zet, dan heeft ze een protte leven. Ja. Maar Saf allemaal is uiteindelijk een volle broeder. Ja, maar zij staan er gewoon, dan ben je er wel een wend dat zeker een beetje op je letten maat en dat komt helemaal goed. Ja, heel goed. Streng kijken. Ja. Kerle kopskilt, hè? Ja, ik weet er alles van. Welk nummer geef je hem van? Scoot Cecile van de Bounty Hunters. Ik ben er helemaal van de Bounty Hunters. Ja, primeur voor de score. Nou, mooi toch? Live in Noorderwind, happy naar die tijd, jongens! Als de zender is, dan gaat ik door je heen. De stijl van het voetje heen, wat er in de weg. Ziel, waar ik een goed gevoel. De
Fantastisch. De Admiraliteitsjongens komen uit Dokkenbuis met mijn hele groep. Jerry Hoort Hinnekam. En dan ben ik alleen maar blij om. Let je mee, Jerry? Applaus voor hemzelf! Ik doe het nog heel snel in tussen, want jou ben je ook de jongste van het stel. Ik ben de jongste, ja. Ja. Ik ben nummer 8 hier. Oh. Ja, 2 keer, wakker 8. En voor jou als jongen en gezellig, de combinatie is heel belangrijk. Ja, dat is heel belangrijk, hè. Ja. We hebben een mooi ploegje. En dan ga je ook een favoriete shanty? Favoriete Wanneer begin je het loeste te roppen? Altijd. Ja, hè? Ja, ik raad. Dan ben je ook bij de loeste. Ja. Stie je hem altijd nice kort trouwens, ben de verste plakken of net? Oh, ja, dat is je voorste hier. Hè. Dat is meestal de eerste. Maar ik graag voor ons staan. Ja, ik ben een matje voor hoor, ja. Kom je nog wel eens weg? Dank u wel, jongens. Admiraliteitsjongens uit Dokkenbij. We beginnen naar de break en dan straks onder oren Skraal. En ik dank je voor je komst. Tot de volgende keer. Dank u wel. Yo. Specsavers Hoormiete 4. Bij Specsavers krijg je toch oude modellen? Of slechte kwaliteit hoortoestellen? Nou, door samen te werken met marktleiders in hoortechnologie hebben wij altijd de laatste modellen die voldoen aan de strenge eisen van zorgverzekeraars. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Weekactie bij Aldi. Bijvoorbeeld echte grootmoeders gehaktballen. 6 stuks van 4,49 voor 3,50. Wie wil dat nou niet? Yummy! En heerlijke blauwe bessen. 500 gram voor maar 3,49. Dat wil toch iedereen? Zo vers, zo voordelig. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Hoppa! Nog meer Stella. 14 gloednieuwe e-bike testcenters, nu geopend. Bezoek een van onze 31 e-bike testcenters en profiteer van onze fantastische openingsacties. Kijk op stellafietsen.nl voor het dichtstbijzijnde e-bike testcenter en sla je slag. Vol vertrouwen introduceert Volkswagen de T-Roc. Het stoere broertje van de Tiguan. Een compleet nieuw SUV-model met de grootste kofferbakruimte in zijn klasse. En dankzij zijn digitale dashboard met onder andere navigatie kan je erop vertrouwen dat je altijd goed rijdt. En als je daar geen vertrouwen van krijgt, dan doet de prijs dat wel. Want je rijdt al een nieuwe T-Roc vanaf €26.550. Ga naar Volkswagen.nl. Feest bij Stella. Wij geven 40 e-bikes weg op zaterdag 24 februari. Live loting, cadeaus en speciale actiemodellen. Bezoek een e-bike testcenter, nu ook bij jou in de buurt. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Nederland wordt een stuk minder aantrekkelijk voor brievenbusfirma's. Vanaf 2021 wordt er een belasting op royalties ingevoerd, heeft het kabinet besloten. Dat betekent dat artiesten als de Rolling Stones en U2 en ook bedrijven als Starbucks hier belasting moeten betalen. Daar zijn ze nu nog van vrijgesteld, een reden voor hen om hun geld via Nederland door te sluizen. Er komt meer ruimte voor bedrijven die zich echt in Nederland vestigen. Staatssecretaris Snel van Financiën zei dat hij af wil van het imago van Nederland als belastingparadijs. Minister Hoekstra van Financiën heeft geen aanwijzingen dat er iets mis is met de Nederlandse verzekeraar Vivat, eigenaar van Reaal en Zwitserleven. Hij zegt dat naar aanleiding van de ophef over Ambang, het Chinese moederbedrijf van Vivat. Vanochtend werd bekend dat de Chinese autoriteiten de leiding van Ambang hebben overgenomen, omdat het bedrijf zich bezig zou houden met illegale praktijken. Hoekstra noemt de berichten uit China zorgelijk en volgt die op de voet, omdat hij het belangrijk vindt om te weten wat zich daar afspeelt. Maar volgens hem heeft het niets te maken met Vivat in Nederland. Opnieuw is een Russische sporter op de winterspelen betrapt op doping. De pilote van het bobsleeteam Nadezhda Sergejeva is positief getest. Eerder werd curler Alexander Krushelnitsky betrapt op het gebruik van meldonium. De Russen doen onder neutrale vlag mee aan de Spelen vanwege eerdere dopingschandalen. Opnieuw goud voor Kjeld Nuis op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. Na zijn gouden medaille op de 1500 meter vorige week was hij vandaag ook de snelste op de 1000 meter. Het zilver was voor de Noor Lorentzen, brons was voor de Koreaan Kim. Kai Verbij eindigde als 6e, Koen Verwij werd 9e. Het is de 8e gouden medaille voor Nederland op deze Spelen.
Het weer vrij zonnig en een graad of 3. Er staat een stevige noordoostenwind. Ook morgen vrij zonnig en een graad of 3. Vanaf zondag is het overdag tegen het vriespunt en 's nachts is er matige tot plaatselijk strenge vorst. Dit was het NOS Journaal. Frost in de studio? Nee, warm zelfs. Heat in de studio. Maar ja, ze bent als kraal. Vergeeft hem. We praten ook nog hoe de nacht van de woorden. Dus we horen de temperatuur heeg. Noorderwiel live. Aansers, nee, de break. Bij Plus kun je nu inslaan en dat is heel veel voor heel weinig. Zoals Unox kuppensoep 2 plus 2 gratis. Of Iglo Ocean Fish Cuisine en Mediterraanse vis 1 plus 1 gratis. Ook op plus.nl. Jochem, ik heb het gevonden! Wat staan alle groepsaccommodaties overzichtelijk bij elkaar? Wauw, de ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Deze commercial is voor huisartsen, webshops, scholen en voor jouw organisatie. Want privacy gaat iedereen wat aan. Op 25 mei gaat de nieuwe privacywet in. Dit betekent bijvoorbeeld dat organisaties een overzicht moeten hebben van de gegevens die ze verwerken. Is jouw organisatie daarop voorbereid? Kijk op hulpbijprivacy.nl. De ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Groepen.nl. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Och, heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Hoe lang blijft u nog wonen op die koude vloer? Tonson vloerisolatie voor de warmste vloer en de beste oplossing bij vochtproblemen. Vraag nu een kosteloze inspectie aan van uw kruipruimte en ontvang vrijblijvend een offerte op maat. Ga dus snel naar tonson.nl. Het is weer vreemde maar het wie kan je vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Welkom bij het tweede bedrijf van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Radio, televisie, internet, op alle mogelijke manieren te volgen. Straks met onder andere Miss Beauty of Friesland, de finalisten Skraal van Geeftem zal optreden. En we zullen het houden, Harry de Boer is, hè? Nee, dit is Trinus. Oh, Trinus, ja. Ja, ik ben de heid van Harry. Ja, saai is het, ja. Maar de Nacht van de Woorden komt er aan, hè? De Nacht van de Woorden die komt er aan, inderdaad. Even kwart, wat hoort het in? Nou, het is een samenstelling van het Giganti-festival en de Vrolijke Strijders. Ja. En die gaan een combinatie vormen en we zijn nog van plan om op 2 maart een groot festival te houden in Droegham. Ja. Nou, dat moet lukken. En dan hebben we een paar plaatselijke artiesten. Nou, die halen jaren bij zang. Die gaan we een festival de Woorden maken. Ja. Nou, en dat is de presentatie van met je dat. We zijn er helemaal klaar voor. Ik ben er ook helemaal klaar voor. Willem, succes jongen. Ja, ik kom maar eens weer bij die en we moeten nog even wat soundchecken en dat soort zaken. Goed, eerst maar even een plaat van Marco Borsato. Het is niet heel groot, maar ik heb niet meer nodig dan dit. De plek die ik ken. Hier laat ik op, mijn plaats om te rusten. Ja, hier kan ik zijn wie ik ben. Oh, wat is het fijn
om weer thuis te zijn. Nog veel mooier dan de mooiste reis. Voel het gelijk, de geborgenheid. Nergens zo veilig als in mijn eigen kleine stukje paradijs. Wat is er groots? Uit bergen en dalen, haar land, oceanen, de lucht. Ik kijk om me heen, ik haal heel diep adem en toch wil ik steeds weer terug. Oh, wat is het fijn om weer thuis te zijn. Nog veel mooier dan de mooiste reis. Ik voel het gelijk, de herkenbaarheid. Ben nergens zo gelukkig als in mijn eigen kleine stukje paradijs. Elke keer wanneer ik wegga, kijk ik even achterom. En sta ik stil bij wat er schuil gaat, achter het raam bij het balkon. Alles dat mijn hart zo lief is, waar het allemaal om draait. Dat mij het beste zal omschrijven als al het andere overwaait. Het gevoel dat ik hier thuis hoor, ik neem het altijd met me mee. Door wat me opwacht als ik terugkeer, ben ik nergens echt alleen. Ik herken de velden en de wegen, de route met mijn ogen dicht. Ik weet dat het niet ver meer is. Wat het belangrijkste is, heb ik het meest gemist. De geur van je haren, de kleur van je ogen, die stralende lach die me steeds weer betovert. De deur die zwaait open, daar sta je. En ik weet, ik ben thuis. Ik ben thuis. Oh, wat is het fijn weer bij jou te zijn. Ben nergens zo gelukkig als in mijn eigen kleine stukje paradijs. Mijn eigen kleine stukje. Oh, wat is het fijn om weer thuis te zijn. Dramatisch einde van Marco Borsato. Dramatisch is het voor Mickey hier net in de studio, want we hadden ontzettend leuk hier gezellig. Onder andere met Skraal. Man, ben je er hartstikke klaar voor? Stel aan spelen, dat had alles te krijgen met hun nieuwe cd. Maar we hadden ook de voorstelronde van de finalisten van Miss Beauty of Friesland. Nou, Martijn is al west, die is hartstikke druk met het soundchecken op dit stuit. Kijk mooi even naar de eerste dame. Hoe is het? Ja, goed. Hoe heet je? Shahnas. Oké, waar kom je vandaan? Leeuwarden. En kende jij deze contest al? Of heb je dat pas sinds kort voor het eerst gehoord? Ja, sinds kort voor het eerst gehoord op Facebook. Ik kwam via Facebook. Ja. En wat dacht je? Daar moet ik eens een keer aan meedoen? Nee, dat dacht ik in eerste instantie niet. Maar een vriendin van me zei me van, hey Shahnas, dat moet je doen. Ja. En toen heb ik het geprobeerd en nu sta ik hier. Ja, en jullie krijgen nog hele drukke dagen, dus jullie moeten nog heel veel doen, hè? Ja, klopt. Ik heb er wel echt zin in. Ja. Zo te horen, voor jou de eerste keer dat je aan zoiets meedoet? Ja. Spannend. Ja, echt. Je zit op school, ben je aan het werk? Ik zit nog op school. Ik studeer biologie en medisch labonderzoek aan het Van Hal. Heel wat anders. Ja. Stel dat je het wint. Wil je dan een modellenwereld in? Of denk je, leuk voor één keer en leuke ervaring? Als ik het win, zou ik dat wel leuk vinden, modellenwereld in. Ja. Lijkt me ook interessant, een hele andere wereld dan wat ik gewend ben. Ja. Ik ben meer sporter. Okay. Dus, wat voor sporten doe je graag? Volleybal. Okay. Ik speel voor Leefok, 3e divisie. Okay. Dus... Bloedje fanatiek dus. Ja. Succes en leuk dat je er was. Hoe is het toe? Caroline. Oké, waar komst toe bij? Leeuwarden. Leeuwarden? Ja, zeker. En zei ik via, hoe best toe bij deze wedstrijd gaan? Een vriendin had mij getagd via Facebook. Okay. Ja. Eerste keer? Ja, ook de eerste keer, ja. Lijkt me toch best gek om je op te geven.
Ja, op zich wel, maar het is ook een hele leuke ervaring natuurlijk. Je leert leuke meiden kennen, je leert een hele andere wereld kennen en dat is echt superleuk. Ja. Hoe is de sfeer onderling? Ja, ik hoor iedereen dat het hartstikke leuk is. Ja, hè? echt geweldig. Geen haat en nee? Nee, zeker niet. Nee, alleen maar liefde tussen iedereen. Ja. Morgen hebben jullie een soort doedag. Weet je al wat je gaat doen? Ja, we hebben catwalk training, presentatietraining en een dansles. Dat is een techniek op zich, geloof ik, hè, die catwalk. Ja, zeker. Ja, daar moet je wel even goed je best voor doen. En als je wint, wat ga je doen? Ja, gillen en feestvieren natuurlijk. Ja, tuurlijk. Helemaal blij ben ik dan. Ja. Zou jij een modellencarrière willen? Ja, het lijkt me heel leuk om dat te hebben. Ja, zeker. You never know. Hoe is het? Melissa. En hoe komt het? Snake. Uit Snits, een snitser. Snits, ja. Al vaker maar hier onder wedstrijd zoals deze? Nee, nog nooit. Mijn eerste keer. En hoe bevalt het? Heel leuk. Heel spannend allemaal. Ik wil apart, hè? Ja, ontzettend. Maar ze niet met van alles bezig zijn. Presentaties, met het verhaal vertellen. Ja, het is wel een hele leuke ervaring. Het is wel allemaal nieuw wat op je pad komt. Maar goede ondersteuning krijgen we erbij. Dus, Leuke uitdaging. ja, absoluut. Zit nog op squallen of werkest? School doe ik nog. Opleiding maatschappelijke zorg. En ik loop stage in Ierland in Sneek. Dus ik ben nog wel bezig, ja. En wie weet, Miss Beautiful. Miss Beauty of Friesland. Ja, de beste Miss Beauty. Hè? Want dan ben ik nog Miss Teen of Friesland. Dat is wat een jongere doelgroep. Ik verdij de eerste keer? Jazeker. Hoe is het? Merel. En wat heeft ontmoet al dienen? Voor de misverkiezing. Nou, we hebben een catwalk training gehad. Hoe ging die? Nou, het ging wel goed hoor. Wel eng hoor, op hakken en dan rondjes draaien. Ik ben niet gewend namelijk. Maar dus oefenen. En dan fake it till you make it. Dat vind ik wel een mooi motto. Ja, dat is een hele mooie motto. Speciaal hakken gekocht voor deze contest? Nou, nee, deze zijn van mijn zus. Dus, heel gauw hè? Ja, nou nee, dat niet. Het was wel even wennen. En doet je zus ook mee? Of? Nee, mijn zus doet het niet mee. Nee, bekijk het maar. Doe jij het maar. Ja, precies. School, werk, wat doe je? Ja, ik doe een dansopleiding in Leeuwarden. Dus fanatiek in dansen. Ja. En ik werk bij Dansstudio Dokkum. Dus ik geef kleinere kinderen dansles. Dus ik ben ook al juf. Wauw. Ja, al een hele carrière. Ja, en wie weet, dit nog? Ja, dit ook nog. Dus, heel... Een leuke uitdaging, de sfeer onderling. Ja, heel erg fijne sfeer en avontuur. Gewoon een keer meemaken. Precies, gewoon doen. Succes. Hoe is het? Mercedes. Hey, waar kom jij vandaan? Leeuwarden. Uit Leeuwarden. Ja, ik woon hier vlakbij. Oké. Ja. En verdijk de eerste keer? Nee, ik ben hier eerder geweest. En ik heb ook eerder meegedaan in 2015. En dat was een hele goede ervaring, dus? Ja, zeker weten. Ik ben toen derde geworden. Dus nu meedoen met de beauties. Dus dat is hartstikke leuk. Ja, jij zat toen nog in de Miss Teen. Ja, toen zat ik bij de teens. Ja. Toen was hij nog jong. Ja, dus nu een hele ervaring rijker. En veel volwassener geworden. Ja. Dus ik dacht, ik ga het gewoon weer doen. Hoor ik toch veel meiden van, het is goed voor je zelfvertrouwen. Je bent heel bewust bezig met je uiterlijk. Ja, dat is echt waar hoor. Ja, jezelf presenteren. Nou, ik merk nu ook dat ik niet meer zo zenuwachtig ben als hoe ik in 2015 was. Nee. Het is echt een kwestie van doen dus. Ja, zeker weten wat zij net al zei. Ja, die mooie motto. Als je niet wint, wat wil je dan graag worden als je echt heel groot en oud bent? Als ik echt heel groot en oud ben? Nou ja, ik wil straks de PABO gaan doen. Dus ik wil juf worden op een basisschool van groep 5 ongeveer. En als ik dit niet win, dan ga ik gewoon lekker door. Dan ga ik, stampen thuis? Ja, en dan ga ik zeker andere misverkiezingen bezoeken. Leuk. Hoe is het? Fiona. En waar kom jij vandaan? Zwagerbos. Zwagerbos? Ja, klopt. En vandaag de eerste keer? Ja, dat is de eerste keer voor mij. Via of zelf op, jong? Ik ben scout, Rosanne Roffel, via Facebook. Dus, Er is een mailtje van de Worsters Meiden aan. Dan geeft echt op onderzoek uit van eerst maar zien wat het is? Ja, ik dacht eerst, wat is het eigenlijk? Want ik hoor het nog net. En ik ga heel erg lang twijfelen eigenlijk. Maar uiteindelijk dacht ik gewoon waar en ik zie wel. Twijfel op dat misschien dat ding net is? Nee, ja, ik zou mezelf er nooit voor op zeg maar. Dus, maar het is toch wel leuk dat het zo op die aankomt. Dus. Maakt toch wel een hoop mee, hè? Ja, het is nou wel een hele ervaring eigenlijk. Ja. Hoe vind je dat? Oh, je nije meesken, leuke meiden, maar wel uit de hele provincie natuurlijk. Ja, klopt. Nou, ik ben eigenlijk best wel verlegen, maar ik merk nou wel dat het volle beter gaat. Ja. En het is heel leuk. Wat daar, hè? Meiden. Ja. Wat doe je? Werk, studie? Ik doe de onderwijsassistentopleiding. Okay. Ja. Oh, dat moet wel een beetje stoer wezen. Ja. Nou, is de wingist, feest, gillen? Ja, heel leuk zou dat wezen. You never know. Ja. Dankjewel. Succes allegaar. Hartstikke leuk. Ik vind het super stoer dat je met Dora. Martijn! Ja! Stukjes kanaalbeleving. Stukjes kanaalbeleving, waar jongens zo net. Er komt een CD voor je minuten, maar we straks uitgebreid te praten. Eerst even spelen? Eerst even spelen. Ja, ik ga ook nog praten. Dus, ja, nou. Hoe heet je mijn eerste nummer? Tink.
Tink! Bliksem. Maar wil ik nog nijtikken? Een borrel op Vredementje. Lekker, lekker, lekker. Ik ga Sabine holen. Klanken doosje dromico. Zat ik vreeg aan de dokter, ik zeg wanneer had dit ook? Raast iedereen naar me. Waarom klinkt het zo stil? Waarom maar een oza, waarom maar een salu? De volle zomerting. De volle zomerting. De volle zomerting. Ja, we hebben zomerting. En alles draait om me heen. Griep me vast voor de bar. Van een hier kwam het door en daar lag ik zomaar. Ik ken zijn bosbuien. Ik krap je rachel en ik kugel. Dan vregen de politie aan mij, dit werd een record aan de hol. De volle zomerting. De volle zomerting. De volle zomerting. Ja, we hebben zomerting. De volle zomerting. De volle zomerting. De volle zomerting. Ja, we hebben zomerting. Nieuw album wordt op 3 maart, op zaterdag 3 maart, presenteren onder andere mij Trijke Niks. Maar het gaat natuurlijk om Skruil en het album Rubber, Reek en Viewer. Zo is het wel. Wat een geniale titel. Ja, we wisten geen titel te betekenen en toen starten we die cd, eerste zin, Rubber, Reek en Viewer. We zijn, dit is het. Ik hou er wel van. Ja, juist. Je klinkt er live lekker pittig op, album dus hè? Jazeker, ja. Een hoop energie. Hij steen ik een paar rustige nummers op. Echte blues nummer nog. Waarom met de blues en een mooie power ballad. Het Libben. Echt voor een mooie radionummer zeker. Ja. Oh, ik heb nog even niet spelen dan? Ja, zeker. Ja, ik heb nog kijk van de break. Ja, we komen hier op de spelling. Welke zijn we doen? Vot maar even. Ja. Mile Koor. Nou, ik ben er absoluut voor jongens. Rubber, Reek en Viewer.
ups and downs beyond you. Een brode kring en waar een brode you. Vivi verhaal, mijn magen en beleven. Ik zal die tijd never vergeten. Maar ook hoor, goed voor ook hoor. Vivi ik wies, maar wie is mijn muziek? Een nieuwe roos, maar reis ik weer een stikkelie. Net crimineren, speel je kap omhoog. Rock along die troll in de tijd als hij dreef. Maar ook hoor, goed voor ook hoor. Hij zag het onder, een brode pens, ja die kinderen aan de onder. Wie onderuit, maar liggen het rein. Dus ze ben die trapert, hurt dat dat en een. Maar ook hoor, goed voor ook hoor. Goed voor elkaar. Van het nieuwe album Rubber, Rake en Viewer Skraal, dus hier live in de studio. Straks praten we nog over het album. Geef ik nog praten over de cd-presentatie. Ja, dat wordt even kiezen, want je kan naar de Nacht van de Woorden of je kan naar Skraal. Ah, dat komt ook goed. Ja, en de Woorden, jongens. Ik ben van beide. Komt wel even goed. Goed, maar een album is in ieder geval clear en uit. En je wordt live in Noorderwien. Straks weer dus. Maar eerst de break. De blauwe envelop. Ieder jaar weer die belastingaangifte. Vind je het ook zo gedoe? Met de gratis belastingcoach van de Consumentenbond ben je voortaan zelf de belastingexpert. Haal maximaal voordeel uit je aangifte. Ga naar consumentenbond.nl/belastingcoach. Voordeeluitjes.nl. Al 10 jaar de leukste en voordeligste hotels en vakantieparken. Er eens lekker tussenuit? Ontdek de 10 jaar acties op voordeeluitjes.nl. Niet voor niets, kampioen in arrangementen. Voordeeluitjes.nl. Dit weekend kunnen de ijshockeyers van de Unis Flyers Nederlands kampioen worden. De TL-stadion op het Jereveen maakt zich 4 ploegen uit waar de Nederlandse titel pakt in de staan in de Final Four. Sneur eerst de hele finale in Nijmegen. Winnen de Flyers dat, dan zijn ze snij in de finale. Maar wat ze vier komt, dan is dat live te zien bij Omroep Friesland. Snij van 3 uur op omroepfriesland.nl of de app van Omroep Friesland. De Bonte Wever in Assen. 3 dagen all-inclusive €119. Voordeeluitjes.nl. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse kogelbiefstuk. 300 gram voor €5. Wie wil dat nou niet? Prima prijs. En Omo vloeibaar, wit of kleur, 2,7 liter voor maar €4,99. Dat wil toch iedereen? Helemaal top! Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oorstemt op dij.
Als is dus verder bij Noorderwiel Live. Onder andere optredens van Geeftem. Maar eerst het nieuws met Dieter Seijers. Wetenschap Friesland zet van Joet al alle gemalen in de provincie uit, want dan kan het ijs beter ongroeien. Ja, daar stelde de provincie om die reden al een vaarverbod in. Dat giet mollen in. De provincie had ook 3 keer sloezen aansletten, die bij Gwijngriep, bij Broek en de Joustersloes. Het wetenschap denkt dat ze mensen het hele weekend nodig gaan om al die gemalen uit te zetten. Dat binder een lietse toezen. De man uit Drachten liet vlieden simmer op het Jereveen een man deerstuts komt 1 april voor de rechter. De man werd vervolgen van moord. De verdachte kwam jongsled bij het slachtoffer onderdoor en stuts hem Samardel, doet de man Iependier. Het motief is nog altijd niet duidelijk. De zoon van het slachtoffer zou zijn huid helpen en hij kreeg een paar klappen met een hamer op een holle. Justitie schat dat als poging tot moord. Frieske squalen die wrakselen met het smokeverbod dat door 2 jaar op alle squalen verplicht insteld worden mat. Bij squalemierskip Annemaria van Schuurman in Frencher Bigeliks. Die hield zo'n van Simmer alle smokeverbod, maar nou ging de band de buurt in. Eerst zien het bij de Spar, maar die wil de smokende band echt niet meer van het waren. Ha, zei het Ulrik de Vries van de supermerk. Dat wil ik niet en ik wil absoluut ook niet dat wij, dat er ook maar de indruk is dat wij de kinderen gelegenheid geven om te roken, dat we dat faciliteren. Dus dat wil ik absoluut niet. En onder 18 niet, tot en met 25 moeten ze legitimeren. Een alternatief dat squalemierskip Annemaria van Schuurman de band van Maas bediend ontmiddies op het terrein van de squalen had, zit directeur Theo de Groot bij het zitten. Nee, ik vind dat we dan de verkeerde kant op gaan, want dan mogen we er hakken omheen zitten en dan ben ik het goed bezig. Participeren in de buurt en ook de band bijbrengen wat verantwoordelijkheid altijd maar je mooi brengt. De Beeldse Post publiceert de komende maand een Beeldse oorzetting van de Duitse novelle Der Schimmelreiter. Dat verhaal is ook het verhaal van het theaterspektakel De Stwarmruter. Maar de Beeldse oorzetting die is 40 jaar lien onmakken. Hij kwam kwadlien bij tafel weg van het jocht. En mooier koert hij net, zei een van de oorzetters, Sietse Buwalda. Dat vonden wij ook, ja. Het was passend op het beeld. In deze context. En het prachtige verhaal mag niet verloren gaan. Het waar dan. De zinnen erbij. Het is een graad als strijden, maar het viel volle koude rond door de wien. Vannacht dan vriest het 4 of 5 graden. Morgen ex-zinnen en 3 graden. Nachts is het min zon. Snijn ex-zinnen skien waar de temperatuur luidt dan om het vriespunt heen. En nachts dan is het min zon of min 8. Zaterdag 3 en zondag 4 maart Racing Expo te Leeuwarden. De grootste auto- en motorsport, design- en tuningbeurs van Nederland. Alles waar je mee kunt racen, gepimpte voertuigen, tuning en diverse standhouders. En natuurlijk de Live Action Arena. Voor tickets en info racing-expo.nl. Kijk, met Bolderman. 8-daagse geheel verzorgde vliegbusreizen naar Spanje en Portugal vanaf €569. Bolderman voor vliegbusreizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Snijn in Bureau de Vries. En ik deel de herinneringen en ik weet wie hij was en ik weet wat hij heeft gedaan. Maar ik heb niet het idee dat ik dat ben. Manon Barendsen kwam als jonkje op een vrouw en is no vrouw. Oh, ik bibberde van spanning. En toen voor het eerst zag ik mezelf. Een iepenhettig verhaal over een ingrijpende transitie. Heel pijnlijk. 2 keer per week, een uur lang, gewoon op die tafel liggen creperen. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse kogelbiefstuk. 300 gram voor €5. Wie wil dat nou niet? Prima prijs. En Omo vloeibaar, wit of kleur, 2,7 liter voor maar €4,99. Dat wil toch iedereen? Helemaal top! Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren van Marlene Bakker uit Grijs. Koor uit Dokkum. Geven nou naar de Friese woorden. Je weet het, daar kom ik bij. Daar lees ik mijn roots. En wij een prachtige mensen, maar dan weet ze ook hele mooie feestjes te vieren. Trinders, hè, zo is het. En net oors, hè. Wie ben Iva Feestjes, Willem? Ja. Waar is al in mijn naam, joh? Nou, ik had Johannes mijn naam, dat is de Smurf. Ja.
Tenminste, presenteerden hem dan zelf. En wie had Seijen en Peter. Ja. Nou, en Seijen en Peter, ja, en Johannes, ik, daar binnen dan de live-artiesten in wezen van Uusgroep. En dat is de Vrolijke Strijders. Ja. Daar ben ze dus altijd bij. En nu hebben we een combinatie met het Gigantenfestival. We zijn weer wel lekker een keer wat in een hamdeld zetten. Ja. Dat doen we dus met de strijders en met de giganten. Ja. En dat moet nog een spektakel worden. Nou, dat is ook christelijk. Ja. Hoe ben je bij elkaar gekomen? We kennen elkaar al jaren willen natuurlijk. Maar op een gegeven moment is toch aan tafel zitten eens een keer. Dus even zullen we de kop eens een keer bij elkaar steken. Precies, zei dit ik al. Ja. Ze had een groot feest en we gingen wel feest in Droge Ham. En dan zijn we, nou, we reizen dan wat naar want we zijn. Het is misschien ook wel eens mooi om eens een combinatie te doen. Ja. Kan je beide de kosten een beetje delen. En de tenten die is heel verwarmen, dus daar is ik een voor. Ik nog? Ja. Let de winter maar komen dus. Ze kan je wezen op reden van de water komen. Ja, hè? Ja. En dan de kwade broek gewoon. En de kwade broek gewoon. Wie zes stoken. Ja. Wat is het grote verschil tussen die beide feesten dan? Als het hoe sfeer hast, is er een muzikaal verschil? Nou, ja, wie gaan nou ik, ze gaan Henk Wijngaard, ik wil gaan, die hebben we nou ik, nou ja. De flyer die hangt hier achter ons. Wie gaat de doel lezen? Nou, dat ben ik een groep. Nou, toen die in wezen opkwam, toen kwamen ze al buis. Ja. En ik wil net zeggen dat ze trouwens grut gaan binnen. Maar iedereen helpt een beetje, toch? Precies, en daar ben we dus voor, hè. Ja. Daarvoor ben je piraat. Ja. Nou, en zei dat met deze jongens, ik aan. Ja, het is geweldig. Ben je nog piraat of net? Ja, zeker. We draaien alle hier met de criesdagen en 14 dagen. Ja. En nou rond op dit feest, want dit is dan 3 maart. Doe je dan echt nog iets piraterigs of is het puur het feest? Nou, nee, dan is het net puur feest. We gaan een snee en dan geven we met een zender de loftie. Okay. Ja, alleen als je maakt je dus, ja, je krijgt een liter vermogen. Je maakt je dus heel moeilijk. Ja, het wordt er net makkelijker op. Het wordt er net makkelijker op. En ik snap net waarom, want je zit altijd in de volle vlimmers in Del, maar ik had nog nooit jet. Nee, Friesland valt, wat dat de laatste jaar. Ja, dat valt daar. Je bent al bezig om er een vliegveld bij te krijgen. En wie storen net dat, dat verhaal ken ik net volgen. Nee, correct. Goed jongen, we zetten aan alles nog even op een richtje. Maar het meisje wil even introduceren, want deze drie heren, want ik ga van de week in contact met die hond. En je hier het zwet op een kop, want er is een nieuw noemer. Is het een volledig nieuw noemer of net? Nou, we zijn, omdat we nou het feest hebben, we willen wat aparts doen. En toen hebben we hun dus vragen van, kan je me een nummer voor u schrijven? Ja, correct. En je doet op deze jongens nooit geen beroep als ze het net willen, want ze is voor u altijd klaar. Ja. Ja, of er een begrafenis, ze is jongen. Ja, dat maakt er niks uit. Ze bent er. En nu gaan ze het versje van een woorden nog maken. Ja. En zij had zelf een studio thuis. Ja. En dan gaat ze het spul inzang. En het is in wezen, krijg kleer. Je plakt nog. Je plakt nog? Ja, zo verder zit er. Het zwet drupt er nogal. Mooi jongen, ik ga even naar de drie heren taal. Ik let ondertussen voor de mensen die het beeld bij haar. Ik heb even de affiches zien trouwens. De Nacht van de Woorden, 3 maart. De naam van de woorden, artiesten, de neerwaarts alleen, maar er zitten toch Seijen, Peter en Smurfen. Ja, zie je, hè? Wie staan er dan mooi in groot op? Ja, toch? Ja, zie jij dat ook? Ja, zie jij dat ook, hè? Ja. Hoe is het? Best, ja. Mooi. Nou ja, het koelt beter, maar het gaat wel goed. Ja, correct. Maar net zeuren. Heel druk was mij dit noemen dus. Ja, dan gaan we de regel erop begaan. Ik heb 14 dagen gaan we even een huurboot aan de gang geweest. En nou ja, tekst betekent dat we eigenlijk het moeilijkste hebben. Hey? Hoe gaat dat? Want bellen je hem dan met elkaar? Mail je hem met elkaar? Nee, we komen binnen in de studio en we zijn er van zetten gegaan. En nou, hier is een hoofdversje. Ja. Nou, en dan hebben we dit versje. Ik zei, dat ligt ik wel wat. En dat weer er gauw. Ik zei, ja, dat doen we. Ja. En dan gingen we de brainstorming met de teksten. En nou ja, dat ging dus redelijk aan. Ja. Maar goed, toch, met zijn trein. Iedereen had zijn ideeën, zijn creativiteit. Dat mag ook alleen bij elkaar komen natuurlijk. Ja, wist. Ja. Maar dat ging best. Ja, dat ging best. Wat je bier erbij? Ik. Zie hij hem bellen en jongen. Ja. Dan zag ik het dingen. Samen niet. Ja. Pas je hem stemmen bij elkaar? Ja. Dat was wat leger, wat heese stem. In een mix al. In een mix al? Ja, dan klinkt het goed. Dan klinkt het goed. Ja. Maar goed, je had er net iets heel lang op dienst. Dus die wordt druk op een ketel. Ja, het moet vlot. Ja. Aardig vlot. Ja. Je super krijgt leren. Ja, ik ben heel benieuwd, jongens. Je hem haal oefenen of net? Ja. Ja, hè? Ja? Ja, in de auto weer. In de auto? Ja, onderwijs heen. Ja, zullen we het dan maar doen? Ja, weer ook doen. Ja, we smitten hem erin, dames en heren. Voor radio, televisie en internet. Ik vind het ontzettend leuk dat je er bent. Dat meen ik echt serieus. Seijen, Peter, Smurfke. Okay. Nacht van de Woorden! 1, 2, 1, 2, 3, 4.
rollepolje, rollepolje. De nacht van de woorden, een tinten vol muziek. Gezellig lekker waren, een echte bierfabriek. Rollepolje, rollepolje. Rollepolje, rollepolje, rollepolje. Het zit er wel bij. Prachtig mooie vrouwje. Ik neem er straks in mij. Rollepolje. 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 Het gaat on, de nacht van de woord. Hou die dan vrij. Ja, dat wie hem al. Nou, volle woordsker kisten net krijgen. Geweldig. Zeeën, net zeeën, maar zeeën maakt natuurlijk sinds Peter. Peter en Smurg. Ja, dat vind ik wel zo mooi. Ja. Geef maar je trein, dit noemer ik nog? Ja, dit noem ik even zeker. Ik neem hem aan. Ja. En doe je hem dan nog meer of ben dat solo optrainen? Nee, hè, want dit is eigenlijk mijn laatste optreden wat ik doe. Hè, omdat ik... Doe maar een stopje, hè? Naar Trozen. Nou, maar stopje, maar... dat hou je op een gegeven moment er niet meer vol. Om dan jezelf weekends te slopen, dan valt net af. Hoe moeilijk is dat om te stoppen? Dat is heel moeilijk. Dat is heel moeilijk. Hè? Ik ga in december een beslissing dan. Dan ga ik min een maand gewoon. Ja, dat zit ik niet zitten. Hè? Ja, het is in je lust, in je leven. Ja. Hè? Meer trainer is hier niet. Ongelooflijk. Ja. Maar goed, waar weet, hè? Wordt het nog wat beter en komen we misschien nog een keer. Is er wat zin te dwalen? Eigenlijk net. Nee. Nee, medicine ben er eigenlijk net goed voor. Ja, rust, denk ik, regelmaat. Ja, regelmaat. Rust en regelmaat en geen alcohol. Geen artiestenbestel. Als het in een rock'n'roll zit. Nee, ik lust hem ook wel eens nou. Nou jongen, ik vind het ontzettend jammer dat is met stopje mast. Wel mooi de wijze waarop het oorskien is. Want dit is wel in stijl, dat wil ik wel. In stijl, inderdaad. Hè? En ik bedoel, misschien kan ik bij de stopje het goed get. Ik bedoel, wie werkt broder wel? Ja, hou maar op. Serieus niet in een feest aan te staan. Dat lijkt nog een jongere gaar doen. Je hebt respect dat je weer Vrede Mickey hier in Noorderwind. Dankjewel voor de prachtige hiernek. En het feestje komt er nog even de nacht van de woorden. Ja. Dank u wel. Oké, Jimmick bedankt. Jimmick bedankt jongens. Hartstikke mooi man. Goed, dat wordt een bijzondere Jonne. Een bijzondere single. En nog even de rest op een rietje, Trinus. Want dit ben net de enige die optreden zullen. Nee. Waar komen er meer? Nee. Wie hadden doorlezen? Daar hebben we door. Wie hadden Henk Wijngaard. Wie kregen Koos Alberts. Alleen wie maar nog zien hoe we hem aan het podium krijgen. Maar dat zal ik wel lukken. En hoor, maar er maar een planken voor. Ja, dat wordt ik wel maar uit. En een groene schudders. Ik ken nog wat wijzakje. En hoor, maar er maar winterbanden naar elkaar halen. Het is het hier voor. Het is het hier voor wel, ja. Zei je dat, jong? Ja. Wordt een mooi feest, een bijzonder feest. Nou ja, Zee had kijkt het verhaal levend in. Toch maar een rondje van, nou ja, goed. Ja, dat is inderdaad. Ik vind het heel mooi als we op het feest nog afscheid van hem nemen kennen. Ja, we nemen geen afscheid. Nee, maar als zanger, een zangcarrière stoppen het. Ja, en dat vinden we dus geweldig. Dat er bij ons komt. Ja, daar zit een randje, jongen. Inderdaad, dat is weer. Treimaat, waar? Indroegen ham op een zon. Nou, het staat onplakt, maar heerlijk. Voor mij de hele woorden vol plak. Ja, het kan het missen. Het kan het missen wel. Dank u wel, jongen. Succes. Dank u, dat we hier wijden mogen. Nacht van de woorden dus. Hot in de gaten, droege ham. De ham, daarhinnen en het stinnen. Succes. Celine Gomez. In your eyes there's a heavy blue. One to love and one to lose. Sweet divine, the heavy truth. Water or wine, don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling, alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the
I fuck my love and every stranger took too much easy anger. All for you, yeah, all for you. I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you. To get to you, to get to you. Selena Gomez, we draaien het in dit uur van Noorderwind live. Radio, televisie of internet op alle mogelijke manieren te volgen. En we zijn daar een groep die ik altijd graag te gast heb. En zo dan doek ik weer even op. En ik had namelijk oer van Geeftem. Heer Sander, alles goed? Ja, alles goed. Het is weer een jaar geleden, hè? Ja, jij is toch Savie al, hè? Ja, klopt. Maar altijd mooi om hier te wezen, Willem. Ja. Hij nog wat uitgebracht de laatste hier? Of, maar we nog bijpraten? Nou, we zijn vooral heel veel aan het spelen. In feesttenten, cafés, kroegen, bruiloften enzovoort enzovoort. Dus het gaat hartstikke goed. Maar daarom hebben we eigenlijk niet echt veel tijd gehad om iets uit te brengen. Nee. Drokte zat maar een dus. Ja, zeker. Het is nou wat rustige periode. Dus we kunnen nou weer nadenken wat we gaan doen. We hebben natuurlijk, maar dat is alweer even geleden, een Doodbeste Zin uitgebracht in samenwerking met Dennis Franke. Maar hij heeft nog plan om dingen weer uit te brengen? Nog niet concreet. Maar nou komen eigenlijk. Ja, we willen wel graag, maar het ontbreekt vaak simpelweg aan de tijd. Voordat je het weet, dan is het merkenseizoen weer losbarsten. En dan zitten we elk weekend met 4-5 optredens. Ja, je maakt smoor er ook, hè? Dat klopt. Zeker in de periode van mei tot en met september is die gewoon ontzettend druk. Dus het moet eigenlijk nou gebeuren, maar... Ideeën ben er wel. Nodig ik hier nog uit. Nou goed, welk nummer doe je nou eerst? We gaan even een instrumentaaltje doen. En dat is speciaal voor alle mensen die onderweg zijn naar de wintersportvakantie. Ja. En het après-skiën al in het hoofd hebben, maar nog niet buiten het bereik van Omroep Friesland binnen. Want ik weet niet hoe ver dat gaat. Oh, heel ver de hele wereld. Ja, tot Oostenrijk aan toe? Ja, ongelooflijk. Oké, nou we doen ons best. We dekken de hele wereld. Marijn en Sander, we horen van Geeftem live in Noorderwind.
Geweldig. Sander en Marijn met je beiden. Farmis al hier een prachtige duo van Geeft hem. Straks net rijden zullen ze nog meer spelen. Onder andere mij de Beatles Sessions trouwens. En vatnijs hebben we nog Skraal. Maar eerst nog een voorstelronde van de Miss Beauty of Friesland. Categorieën, ben er 12 van. Miss Beauty en Miss Teen. Ik ben even, dit is Miss Teen of Friesland. Nou, we hebben alleen de Sartaki bijna door. Ik ben Rosalie. Hoi. En waar kom wij? Ik kom uit Makkum. En mij dwaan ons iets. Waarom? Nou, ik vind het eigenlijk superleuk om voor de foto te staan. En ik vind het een heel plaatje. En ik ben zelf nu model bij Orient Models. Dus ik dacht, hé, ik doe het gewoon. Je bent al ervaren als model? Ja, ervaren. Nou, net. En wat voor modellenwerk doe je daar? Vooral fotoshoots heb ik nu gedaan, maar nog niet betaald. Maar het is wel leuk. Ja, je bent een soort portfolio aan het opbouwen. En wat doe je dan? Mode? Ja, vooral mode. Spannend. Ja, superleuk. Maar het is genieten dus. School, werk, daarna? Ik werk bij het Sopcafé, ook in Makkum. En dan doe ik de keuken, dus dat is een hele taak, maar wel heel leuk. En school doe ik kunst en cultuur, dus dat is best creatief. En dat is op Marno College in Bolsward. Dus. Druk bestaan, zo door. Ja, maar wel leuk. Nog een beetje vrije tijd, hoop ik? Ja, genoeg. Ik kan hier aan meedoen, het vertelt al. Ja, morgen een drukke dag, hè? Allemaal trainingen. Superleuk, ik heb echt heel veel zin in. Ik kan me voorstellen. Hoe is het toe? Anna. En waar komt toe wij? Makkum. Makkum. Ja. En wat wie verdient er een om mij te doen? Ik zat er eigenlijk helemaal niet aan te denken, maar ik werd gescout door Sanne op Facebook. Dus... Ja, die is wel fanatiek op Facebook. Ja, dus nou ja, toen dacht ik, nou, dat doe ik gewoon. En doe eerst op onderzoek uit, eerst maar eens zien wat het is. Maar had je ooit gedroomd om mij te doen, hoe zou iets als dit? Ja, ik heb het wel gezien bij meisjes die voor afgelopen jaren hebben meegedaan. Ja. Dus nou, dat vond ik wel altijd leuk uitzien, maar nee. En nu sta je zelf, hè? Ja. Met een prachtig mooie sjerp om, Miss Teen in Friesland. Wat ga je doen als je wint? Dat weet je nog niet. Ja, dat weet ik eigenlijk nog niet. Hard gillen, feest vieren. Ja. En wie weet een modellencarrière. Ja, wie weet. Nou, de buurvrouw weet van alles er wel van, dankjewel. Hoe is het? Femke. En doe komst? Uit Drachten. En doe hier voor zoiets van, ik maak mij doen, alweer dat via ging? Nee, ik had het gezien op Instagram en toen dacht ik van, ik probeer het gewoon. Ja. Ik had er eerst niks meer van gehoord, want het was, ik was te laat vorig jaar. Dus... En nu krijg je een mailtje terug. Ja. Ah! En hoe was de eerste keer? Want het lijkt me heel onwennig. Een hele grote groep meiden natuurlijk. Ja, het moet wel even wennen, maar de groep is best wel hecht. Dus dat is wel heel leuk. Ja, dus daar ontstaan wel vriendschappen. Ja. En wat vind je zelf een leuk onderdeel? De catwalk op of juist een vlog of een blog maken? Ja, ik vond catwalk training wel echt heel erg leuk. Beetje eng ook zeker, met hoge haken. Ja. Wat doe je? School of werk? Ik ga op dit moment niet naar school. Maar... In between... Nee, ik ben dan net begonnen met een thuisstudie voor wedding planner. Wedding planner? Ja, en ik heb dan wel een opleiding al afgemaakt voor gastvrouw. Hartstikke druk en ambitieus dus. En wie weet model dus. Ja, je weet maar nooit hè. Hoe is het? Ik ben Merle. En waar komt wij? Ik kom uit Hardingen. Uit Haas? Ja. Oude Zeun? Ja, klopt. En voor jij een droom die uitkomt? Ja, het is wel heel erg leuk. Ik ben gescout op Facebook destijds. En ja, ik dacht, waarom niet? Het lijkt me hartstikke leuk. En nou sta ik hier. Ja. En morgen hartstikke drukke dag. Ik de catwalk op. Ja. Is dat het engste van alles of niet? Ik vind het zelf heel erg leuk. Maar ja, het is wel, natuurlijk wel spannend. Doe dat naar mij nou? Dan had ik zoiets van, ik moet beslist winnen of niet? Nee hoor, ik gun het alle andere meiden ook. Oh ja, meedoen is belangrijker dan winnen? En stiekem toch wel weer dan winnen, hè? Ja, dat wel. Maar je bouwt gewoon een hele leuke band met de meiden op. En ja, daar hou je ook wel weer wat aan over. En dat is heel leuk. School, werken naast? Ja, ik zit nu in mijn examenjaar. VMBO-kader. En ik doe oppaswerk. Voor de rest... En wie weet? Ja, wie weet. Leuk dat je er vanmiddag bij bent. Hoe is het toe? Judith. En waar komt wij? Drachten. Oké, en doe hier voor het zitten, ik maak mij doen. Dit is helemaal mijn wedstrijd. Nou, ik wist eigenlijk een week ervoor, wist ik niet eens dat het bestond. Oh, serieus? Nou, maar zo loop je toch tegen leuke dingen aan? Ja, klopt. Ja, ik zag een andere winnares zag ik live gaan. En toen dacht ik van, nou, misschien is het toch wel leuk om mee te doen. En gaat er een beetje een wereld voor je open? Ik bedoel, je zit nu achter de schermen en je maakt het nu mee allemaal. Ja, het is wel echt heel anders dan ik had gedacht ook. Het is veel, iedereen is heel lief ook. Ik dacht dat het meteen een beetje... Meer haat en nijd verwacht? Nou, een beetje jaloezie of zo. Van ja, ik ben beter en ik moet winnen. Maar het is echt helemaal niet zo. Het is echt heel leuk. Ja, je wilt ook winnen, neem ik aan. Ambitieus? Ja, het is altijd leuk om te winnen. Of je ziet wel? Ja, nou, ik gun het inderdaad ook de anderen. Maar het is altijd leuk om te winnen, ja. Nou goed, er is nog een hele lange weg te gaan. Als je niet wint, wat ga je doen later als je groot bent? Wat wil je gaan doen? Nou, het liefst kinderarts. Dus ik heb nog een lange weg te gaan. Wat voor school zit je nu dan? Ik ben nu nog bezig met mijn HAVO. Ik doe ook een thuisstudie dan. Wordt nog even blokken. Ja, ik moet nog even, ja. Maar eerst deze misverkiezing. Ja, dat moet eerst nog even, ja. Heel soort succes. Dankjewel dames. Hartstikke leuk dat je de winnaar van mij. We zullen zien waar het wint. En waar de mis Noorderwien wordt.
Dankjewel. Top. Skaal, we praten straks bij de bar. Ja. Nummertje! Friesland. Ja? Ja, mooi. Live in Noorderwien! Mijn dorp, mijn stad, mijn thuis. Mijn baan, mijn mem, mijn noorderlijk huis. Mijn taal, mijn hart, mijn muziek, mijn geloof. Mijn band, mijn vlaggen, voor Friesland stio. Je kent de Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. Je kent de Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. U's grong, u's heid, u's laan. U's bier, u's zon, u's nuchter verstaan. U's volk, u's Friesland, u's Liedse braad. U's Friesland, werd ieder van Je kent een Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. Je kent een Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. Je kent een Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. Je kent een Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. Je kent een Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. Je kent een Fries uit Friesland, hell yeah. Maar Friesland net uit de Fries. Album is clear, rubber, reken, viewer op Trijmaat wordt het presenteerd straks bij de bar hier in Noorderkien bij deze leven minuut. Praten we er nog even over hoe dat ging met het album, wat is er op die erm en hoe komt het bij die presentatie. Dat jij maar is in ieder geval, maar dit weer Skraal. Floris, hoe wist je dat de gehandicaptenzorg bij jou paste? Ik ben 4 of 5 keer op locatie geweest. En het beviel zo goed dat ik dacht van maar hier wil ik gewoon graag werken. Ook werken in zorg en welzijn? Kom naar de Week van Zorg en Welzijn van 12 tot en met 17 maart en loop mee. Kijk op wzwnoord.nl. Heb je stampot voor mij? Verse groenten erbij. Ja, het zijn weer stampotweken bij Lidl. Kies voor verse kant-en-klare stampotten. 500 gram voor maar €3,49. En Beter Leven slagersrookworst per stuk voor maar €1,99. Ja, dat maakt me zo blij. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Ook bewust bezig zijn met je mobiel? Dat kan al voor €14 per maand met Mijn Sim Only. Nu met 100 minuten of sms'jes en 5000 MB 4G-internet. Kijk op ben.nl. Deze week ook bij de beste supermarkt in groente en fruit. Verse spinazie, 450 gram, €1,29. En verse mango, per stuk nu 99 cent. Lidl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Tegen een echtpaar is 16 jaar cel geëist voor de moord op de 80-jarige moeder van de man. De dementerende vrouw overleed in juni 2016 in Amsterdam aan een overdosis pijnstillers. Volgens verpleegkundigen was ze zelf niet meer in staat die pillen te nemen en was ze ook niet suïcidaal. In een afgeluisterd telefoongesprek een paar maanden later heeft de man volgens het OM erkend dat hij schuldig is. De man zei tegen zijn vrouw dat zolang zij niet bekennen, niemand weet wie het heeft gedaan. De verdachten ontkennen bij haar dood betrokken te zijn geweest.
Nederland wordt een stuk minder aantrekkelijk voor brievenbusfirma's. Vanaf 2021 wordt er een belasting op royalties ingevoerd, heeft het kabinet besloten. Dat betekent dat artiesten als de Rolling Stones en U2 en ook bedrijven als Starbucks hier belasting moeten betalen. Daar zijn ze nu nog van vrijgesteld. Verder wil Nederland vastleggen dat bedrijven die hier hun geld doorsluizen in eigen land toch belasting moeten betalen. De kosten voor het nieuwe vliegveld bij Berlijn zijn opnieuw naar boven bijgesteld. De kosten komen nu uit op 7,3 miljard. En dat is 770 miljoen meer, meldt een regionale tv-zender. Bij het begin van de aanleg werd er uitgegaan van 2 miljard euro. Door verkeerde planningen, vertragingen, bouwfouten en herzieningen van het bouwplan zijn de kosten nu bijna verviervoudigd. Het vliegveld Berlin-Brandenburg-Willy Brandt zou in 2011 opengaan. De schrijver van het veelbesproken boek over president Trump, Michael Wolff, wil niet meer met de Nederlandse pers praten na zijn optreden in het tv-programma College Tour, meldt het Parool dat een afzegging heeft gekregen. In College Tour kreeg Wolff veel vragen over zijn bewering dat Trump een verhouding heeft met de Amerikaanse VN-ambassadeur Nikki Haley. Toen hij daarover aan de tand werd gevoeld, reageerde Wolff geïrriteerd en uiteindelijk erkende hij dat hij er eigenlijk niets van wist. Het weer vrij zonnig en een graad of 3 en er staat een stevige noordoostenwind. Ook morgen vrij zonnig en opnieuw een graad of 3. Dit was het NOS Journaal. Als is nog geen uren te gaan met Noorderwind Live. Met onder andere de Beatles Sessions. Dat klinkt boeteloos, maar dat is gewoon een jonge groep uit Friesland bij. Vergeeft hem zondag optreden en we gaan nog volle meer. Graag tot dadelijks. Onderhoud aan je auto? Autoservice van de Meij. Verf het. Joost Jorrit, elke dag. Frieselieden van de Meij. Zorg ik op autobedrijfvandermeij.nl. Kruidvat geeft deze aanbieding van Katoen. Nu een 2-pak Sloggy Midi of Maxi damesondergoed voor maar €11,99. Deze prijs en kwaliteit is wel heel erg comfortabel. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. WOZ-waarde te hoog? Bespaar honderden euro's per jaar. Maak gratis bezwaar via bezwaarmaker.nl. Bezwaarmaker.nl. Weekactie bij Aldi. Bijvoorbeeld echte grootmoeders gehaktballen. 6 stuks van €4,49 voor €3,50. Wie wil dat nou niet? Yummy! En heerlijke blauwe bessen. 500 gram voor maar €3,49. Dat wil toch iedereen? Zo vers, zo voordelig. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. De camerameester nog even een koffie drinken, maar hinder deze keer wij mooie plaat draaien van Bastille. Watching through our fingers, watching through our fingers. Shuts my eyes and count to 10. It goes in one ear out the other, one ear out the other. Burning bright right till the end. Now you'll be missing from the photographs, missing from the photographs. Watching through our fingers, watching through our fingers. In my thoughts you're far away, and you are whistling a melody, whistling a melody, crystallizing clear as day. Oh, I can picture you so easily, picture you so easily. What's gonna be left of the world if you're not in it? What's gonna be left of the world? Oh, every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Every stumble and each misfire, I miss you, I miss you,
favorite song. I've been dancing at the funeral, dancing at the funeral, sleeping in the clothes you love. It's such a shame we have to see them, but shame we have to see them, but what's gonna be left of the world if you're not in it? What's gonna be left of the world? Oh. Every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Every stumble and each misfire, I miss you, I miss you, I miss you more. If you want to be a party animal, you have to learn to live in the jungle. Now stop worrying and go and get dressed. You might have to excuse me, I've lost control of all of my senses. You might have to excuse me, I've lost control of all of my words. So get drunk, call me a fool, put me in my place, put me in my place, pick me up off the floor, put me in my place, put me in my place. Every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Every stumble and each misfire, I miss you, I miss you, I miss you more. Watching through my fingers, watching through my fingers, 'cause every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Bastille, we draaien het Hewitt in deze aflevering van Noorderwind Live. Volkert West? Ja, best. Ja, ik heb alweer aardig wat vlagmateriaal. Dus ja, dat weet ik wel weer mooi. Als Hewitt te kwad is, dan weet ik het ook net meer. Ik heb hier ontzettend leuke meiden van de Miss Beauty of Friesland. We hebben compleet koor gewoon met 24 heren. We hebben bands. Ja, ik heb het al beleefd. Ja, er werd nou een striekkiezer voorthelm, een striekplank. Er had een keyboard op stoel. Ja, het is weer wonderbaarlijk. Hoe ziet die weekend eruit? Druk. Wat is het aan? Ik heb van een jongen een voorstelling in de Rede Hinder. Te jaren met Adrie de Boer. Het is een wintervoorstelling. Mensen zien je het. Nou, dat is natuurlijk een hele mooie taarrieding van mensen wat ze daar van een jongen heen gingen op die Russische beer. die er om te komen. En volgens mij komt hij gewoon net. Volgens mij is heel Nederland weer hysterisch. En heel Nederland weer in paniek. Ik geloof dat SBS6 die het al vergaderd de 11 steen. En pikt het volgende week het nacht ergens tussen 3 en 4 uur in min 3 en ben je wel weer in paniek. Nou, precies. Dat speelt je het wel. Ja, want dan gaat de 11 steen tot en met erop. Nou, ik schat in de menje de wilde door weer een uur begint helemaal hoe die tocht. Ja, het is verschrikkelijk. Ja. Maar ja, wij... Lijkt hem dat aan mij of ben ik te nuchter te worden? Ben ik te hard voor deze onzin al hier? Nee, mensen die hebben gewoon geen oornijs. Je bent toch helemaal niks meer wend, hoor? Nee, helemaal niks meer. Nee. Maar nou, mensen, de beer komt er om min 8. Wow. Maar ja, goed. Dat moest ik even kwijt, sorry. Ja, nee, ja, gooi die frustratie. Ik erg niet daar. Nou, dan weten mensen dat ik wel. Ja, nou, maar goed, het was een wintervoorspelling. Ja, wij houden het gewoon nuchter. Ja. Wij jongen de mensen wat de winter in. En dat doen we mooi een vrouwenkoor, Solid, uit Haas. Kijk. Komt ik nog. En het begint om 8 uur. En entree is €10, dus dat valt dan ook wel weer mooi. Het Rede Hinder? Inwommels, dus iedereen die moet ook gewoon van een jong hennen. Ja, het stenen. Maar hennen. Dankjewel, jongen. Goed zo. Nou, wat verderop en dan komen we eigenlijk in september uit. Nou, dan zit er ook wel weer een code paars wezen, Sjoukenauto van Friesland Pop. Ongetwijfeld. Code reed. Ja, 23 graden en code. Ja, PS reed blauw. Ja, je bent blauw. Ja, pas op. Paniekverhaal, iedereen gaat daar. Nou goed, zo'n speeltje is misschien in september. Daar trekken ons daar niks van aan. Ja, even best een nuchtere Fries. Best ik in paniek vanwege die meer size na je week of net? Ik kom weer het beeld, dat mensen nog nuchterder, dus hou op. Ik ben een beetje klimmerig ouwe hoer. Dat is hysterische geneuzel. Goed, loopt me niks meer. Sjoukenauto, doe best van Friesland Pop. En over die haar meestal praten we popmuziek, dat doen we nou ook. Ja. Er komt een heel mooi project hoor. Vertel eens, wat is de bedoeling? Ja, Helden van Hier heet het. We zijn een tijdje geleden in België geweest en daar was lokale helden hadden ze daar.
En dat was een heel mooi project waarbij ze in heel Vlaanderen en Brussel op 1 dag zoveel mogelijk muziek op een plank gooiden. Nou, ik zei tegen de directeur van Poppunt, onze collega's daar, ik zei van nou, dat is wel hartstikke mooi, dat wil ik ook wel. Ja, zei hij, nou dan mag je het wel, ja, je mag het wel adopteren. Het heet hier lokale helden, maar ja, dan moet je het lokale helden maar op zijn Fries noemen. Ik zei van ja, dat is mooi, want wat dan exact lokale helden, dus dat wordt niks anders. Dus we hebben het nou Helden van Jer, hebben we het noemd. En op zondag 30 september gaan we doen op zoveel mogelijk plakken in de provincie. En ook liefst op zo klein mogelijke plakken natuurlijk, want wij anders nooit komen. Ik bedoel, de reguliere plakken, neushoorn, bolwerk, de harmonie, die doen allemaal wat weer met. Dat is allemaal prima. En ook alle muziekcafés in de stad natuurlijk. Alleen het is voor ons juist interessant om te kijken of we op zoveel mogelijk andere plakken. Dus bijvoorbeeld in de muziekcafé De Vil in Gislem. Of in Cornium. Of in Buitenpost. Of andere plekken. Misschien kan Skraal in Terwispel wel op het podium. En Van Geeftem op Ameland. Nou, zo zijn er allerlei mogelijkheden voor iedereen. Om zowel als locatie, zeg maar. Of dat nou een kerk, een voetbalkantine of wat dan ook is. Of als band gewoon met te doen. Wat is het idee hierachter? Het idee is erachter dat wij zelf het gevoel hadden dat er met de culturele hoofdstad wel wat miste. Juist in de plakken die zeg maar, wat buiten de radar liggen. En we vonden het wel een mooi idee om daar dan in te springen en daar juist wel wat aan te doen. Want er is natuurlijk een hele levendige muziekscene in de provincie. En niet alleen op popmuziekgebied, maar ook met klassiek, jazz, Havabra, noem maar op. En dat soort acts kunnen ook allemaal meedoen. Iedereen kan hier aanhaken, zeg maar. Ook die 6-jarige blokfluitende nichtjes. Iedereen kan meedoen. Als het maar muziek maken. Als het maar muziek is, ja. Op al die plakken, gaat het vooral om de plakken dus? Want hij had het steeds horen. Of zij steekt, nou, daar met jou dus echt een podium onder dat nichtje van zij hier, die misschien wel nog nooit optreden had. Ja, nee, dat kan ook. Het kan alle kanten om. Het kiest het als muziekvereniging of als band of als muziekschool met organiseren. Maar dan kiest ook gewoon zelf het voortouw nemen en ergens bovenop een Egontoren gaan te spelen of zo. Dat is allemaal mogelijk. Is het al je op hetzelfde tijdstip? Nee hoor, nee, het is gewoon op dezelfde dag. En als je nou zin hebt om 6 uur 's morgens wat te doen, dan is dat ook prima. Ja, en het is net een soort van recordpoging, al hier om 12 uur. Nee, het is ook een veel losser ding. En we willen het ook zo makkelijk mogelijk maken, want we willen het de toekomende jaren natuurlijk ook weer gaan doen. Ja, precies. Ja. Nog even op een rietje. De datum en het idee en waar kun je zich op, Jan? En waar zie je je? Ja, dat is op zondag 30 september. Elke een keer zich daarvoor opgeven. Zowel degenen die de muziek maken als degenen die de muziek een plak bieden willen. Het kan dus ook gewoon in je eigen huiskamer, bij wijze van spreken. En je kunt je aanmelden bij info@frieslandpop.nl. En wij zorgen dat we over een paar weken ook een website hebben en een Facebookpagina en al dat soort dingen. Maar dit is eigenlijk gewoon het moment voor de kick-off. Dus vanaf nu kan iedereen los om zich op te geven. Locatie, kist die op te gaan dus maar ook als muzikant, als band. En al best een band uit Droegeham. Het is best eens te lonen komen in Haas, maar is dat zelf regelen je hem dat? Nee, het is wel de bedoeling dat elke zoveel mogelijk in zijn eigen plak dus, afspeelt. Dus het is van de man nu te worden wel een taak. Die mag je dan ook in Droegeham spelen? Die mag zeker in Droegeham spelen. Dat willen wij uiterst graag, zeg maar. En zo lang mogelijk ook. Ik kijk even naar mijn Het wordt wel regelen. Helden van Jer, 30 september. De hele dag met de spelen we terug heel Friesland heen. Tijdstip dat er net aan bewolkt. Dat de dij in ieder geval in het teken staat van de Frieske muziek. Ja. Dat is wat breder al in de popmuziek, begreep ik wel een beetje. Meer informatie over dit idee? Is er een site wat heen? Er is nou gewoon een e-mailadres. Dat is info@frieslandpop.nl. Maar er komt uiteraard een site voor Helden van Jer. Maar die is nou nog in de maak. Succes. Dankjewel. We gaan een plaat draaien. Dan geven we straks. Wat zei? Sander en Marijn is ook. Ja, kind? Ja, Martijn. Durven jullie dat? Ja. Nou, dan gaan we dat doen. Dit is Martijn. En Martijn die zei dat het kind. Nou jongens, sorry. Ja, ik denk ik liet je nog even lekker op de bank zitten, maar. Ja, de bank zit nog steeds heerlijk. Ja, hartstikke mooi man. Goed jongen, het seizoen van Jim in ieder geval barst haast los. Ja. Wat vreest hoe je het in de wintermaand? Ben je dan meestal bijna nog een product spelen of juist net? Nou,
Dat valt ook wel wat met. Niet heel veel. We hebben onze eigen projectjes hier en daar ook nog wat. Nou ja, maar ik kan me voorstellen, je bent zo intensief met elkaar ontspelen in zo'n seizoen, dat het wel eens even lekker is om even net met elkaar te spelen. Ja, precies. Even een pauze, even een break. Ja. Nee, maar we moeten toch wel 1 keer in de 2-3 weken moeten we elkaar wel weer even zien om alles bij te houden, zeg maar. Maar het is wel, staat wel wat op een wat leger pitje en dat gaat nou weer... Ja, maar het maakt ook net het hele hier hetzelfde wijze. Precies. Nee. Doe je met product covers, de eigen werk, hoe zit het zo, Janne? We zijn eigenlijk begonnen met een hele hoop eigen werk. En tegenwoordig met de optredens doen we toch voornamelijk covers. Maar we gooien onze eigen nummertjes er altijd even tussendoor. En dat gaan we nou ook doen. Welke game dan? Nou, we dachten we doen een toepasselijk nummer voor alle mannen die er binnen. Met al die mooie vrouwen om ons heen. Ja. Dat heet namelijk De Kunst van het Versieren. Dames, let op! Van Geeft hem! Het is zaterdagavond, ga met vrienden op stap. Mijn favoriete barvrouw is ook van de partij. Ik wil haar vragen, heb je tijd voor mij alleen? Ik durf het niet, misschien wel zometeen. Ja, de kunst van het versieren zijn goede manieren. Vrouwen houden niet van dronken mannen om zich heen. De kunst van het verleiden, niet de allerknapste meiden. Genoegen met minder en het wordt vast meer. De kunst van het chansen, zit hem in het dansen. Zet altijd je beste beetje voor. De kunst van het versieren is minderen met bieren. Zeg jongens, onthoud dit nu toch goed. Eerst maar een biertje om moed in te drinken. 2 uur later weet ik niet meer wat ik doe. Had het nou gevraagd, dit heeft zo geen zin. Ik durf het niet te vragen, nee het zit er niet meer in. Ja, de kunst van het versieren zijn goede manieren. Vrouwen houden niet van dronken mannen om zich heen. De kunst van het verleiden, niet de allerknapste meiden. Genoegen met minder en het wat was meer. De kunst van het chansen, zit hem in het dansen. Zelf tijd je beste beetje voor. De kunst van het versieren is minderen met bieren. Zeg jongens, onthoud dit nu toch goed. In mijn dromen vraag ik haar ten dans. En ze glimlacht als ik met dat chance. Ja, de kunst van het versieren zijn goede manieren. Vrouwen houden niet van dronken mannen om zich heen. De kunst van het verleiden, niet de allerknapste meiden. Genoegen met minder en het wordt vast meer. De kunst van het chansen, zit hem in het dansen. Zelf tijd je beste beetje voor. De kunst van het versieren is minderen met bieren. Zeg jongens, onthoud het nu toch goed. Zeg jongens, onthoud het nu toch goed. Zeg jongens, onthoud het nu toch goed. Bedankt. Ga je hem nog in, jongens? Oh, nog in? Ja, zeker. Ja, nou. Ga je nog in? Zullen we nog even naar Oostenrijk toe? Ja, ik denk dat we nog steeds goed onderweg ben naar Oostenrijk. Dus dan met iets meer zangen dit keer. Dat is leuk. Polonaise misschien. Hartstikke leuk. Polonaise hier. Ja, een volkerwisseling voorop. Hartstikke leuk. Ja, leuk.
Ja, fantastisch. Dankjewel, mijn mooie Polonaise van de Miss Beauty of Friesland. En de Miss Teens. En van geeft hem straks naar de breakdown Silvers nog eens hier. En scoren er nog een groep bij. De Beatles Sessions. Dat is leuk nice hoe te vertellen. In ieder geval komen ze weer zien. Maar van mij eerst in Noorderwind Live. Straks het verhaal en de muziek in deze aflevering van Noorderwind Live. 50+ voordeel bij Specsavers. Bent u 50 jaar of ouder? Dan krijgt u bij Specsavers tijdelijk 40% korting op elke complete bril. Dus ook op onze nieuwe collectie. Kom nu naar Specsavers. Het Oranje Fonds organiseert ook dit jaar weer NL Doet. De grootste vrijwilligersactie van Nederland. Word ook één dag vrijwilliger. En ga klussen, dansen, wandelen, koffie drinken, voorlezen, koken, kletsen of doe iets anders in je buurt. Kijk wat jij kan doen op 9 of 10 maart op nldoet.nl. Doe je mee? De blauwe envelop. Ieder jaar weer die belastingaangifte. Vind je het ook zo gedoe? Met de gratis belastingcoach van de Consumentenbond ben je voortaan zelf de belastingexpert. Haal maximaal voordeel uit je aangifte. Ga naar consumentenbond.nl/belastingcoach. In Japan vertellen ze het al eeuwenlang. Volg je buikgevoel. Geniet elke dag van Yakult. Met unieke melkzuurbacteriën die levend de darmen bereiken. Yakult. Elke dag goed. Haha, feestbeest! Bij Xenos is het altijd feest. En dus vind je er alle toeters en bellen om jouw feestje extra leuk te maken. Kom snel naar de winkel of kijk online. Maak er iets extra's van. Xenos. Hoe lang blijft u nog wonen op die koude vloer? Tonson vloerisolatie voor de warmste vloer en de beste oplossing bij vochtproblemen. Vraag nu een kosteloze inspectie aan van uw kruipruimte en ontvang vrijblijvend een offerte op maat. Ga dus snel naar tonson.nl. Extra feest. Bij Xenos vind je ballonnen vanaf 99 cent. Kom langs bij Brasserie Spiegelaar. Voor high tea, lunch, diner, borrel of gewoon voor de lekkerste koffie van Leeuwarden. Met gebak. Je vindt ons op de Nieuwe Stad en op brasseriespiegelaar.nl. Tot ziens bij Brasserie Spiegelaar. Deze radiocommercial wordt mogelijk gemaakt door Macro Pro, supporter van ondernemers. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azus, nog een liedje hoor ik er met Noorderwind Live. Het feestje is heel compleet worden met een prachtige mooie Beatle-nummers. En we zal ik nog van Geeft hem jaren. Dit en alles nog volle meer, straks dus. Maar eerst het nieuws met Tiede Sayers. De mei vereerst nog net het veen worden op de Burgermermaar. De provincie zit daar wel positief tjenoer, maar deputaire steden willen eerst beter onderzoeken wat het varen budgetten zo. Voor de natuur, de veiligheid en de mensen die er wonen. Dat geldt trouwens net alleen nog voor de Burgermermaar, dat het onderzocht worden maar te zo. Deputaire steden willen voor heel Friesland een nieuwe watersportvisie opstellen. Die moet dan ook instaan op hokkerwetter het veen worden mei. Een groep ondernemers en watersporters sturen al schoften op om het varen op de Burgermermaar te staan. Wetenschap Friesland zet van jou het al alle gemalen in de provincie uit. Dan kan het iets beter ongroeien. Ja, daar stelde de provincie om die reden al een vaarverbod in. Dat gaat morgen in. De provincie had ook 3 keersloezen aansletten. Die bij Gwijngriep, bij Broek en de Jouwste sloes. Het wetenschap denkt dat ze mensen het hele weekend wel nodig gaan om de gemalen alweer uit te zetten. Want het binder een lietse toezen. De organisatie van de Alve Marathon had van de middag een nieuwe vergunning gekregen van waarnemend burgemeester Magda Bernsen van Zuidwest-Friesland. En dat is net zozeer omdat de organisatie rekken houdt met een tocht deze vorstperiode. Het weer gewoon de tijd weer om hem te verlengen. De vergunning is 4 jaar geldig en moest vernijd worden. Nevens burgemeester Bernsen is het belangrijk dat er alle 4 jaar een nieuwe vergunning joen wordt. Hij al wordt de Alve Marathon net verrieden. Betekent ervoor dat we het evenement goed onder controle gaan zetten. En de man uit Drachten die het vlieden simmer op het Jereveen een man deerstuts komt 1 april voor de rechter. De man werd vervolgen van moord. De verdachte kwam jongsled bij het slachtoffer onder door en stuts hem Samardel doet het slachtoffer Iependier. Het motief is nog altijd net duidelijk. De zoon van het slachtoffer zou zijn heid helpen en kreeg een paar klappen met een hamer op een holle. Justitie schudt dat als poging tot moord.
Dan het waar nog. De zin erbij. Het is een graad als strijden, maar het viel volle koude rond. Terug de wien. Vannacht dan vriest het 4 of 5 graden. Morgen ek zinnen en 3 graden. Nachts is het meer zon. Snijden ek zinneskien waar de temperatuur lijkt dan om het vriespunt hinnen. En nachts is het meer zon of -8. Specsavers Hoormiete 2. Hè? Een hoortoestel? Nee, dat heb ik echt niet nodig. Nou, gehoorverlies gaat zo langzaam dat de meeste mensen het niet doorhebben. Vindt u dat anderen vaak mompelen? Dit kan een teken zijn. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Het is weer sale bij Vrijbuiter. Met kortingen tot wel 70%. Nieuwe outdoorkleding nodig? Kom nu langs bij Vrijbuiter. Of ga naar vrijbuiter.nl. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Goedemorgen mevrouw de Vries. Deze week heb ik voor u heerlijke maaltijden uit de Hollandse keuken. Met Appetito eet ik elke dag een gevarieerde maaltijd. En daar hoef ik niet eens voor in de keuken te staan. Ontdek het gemak van Appetito. Vraag een proefpakket aan op appetito.nl. 5 maaltijden voor 19,95. Appetito. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse kogelbiefstuk. 300 gram voor €5. Wie wil dat nou niet? Prima prijs. En Omo vloeibaar, wit of kleur, 2,7 liter voor maar €4,99. Dat wil toch iedereen? Helemaal top. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Oh, ik ben al live, Jurk. Ja, ik ben al die dingen aan het regisseren, Jurk. Dag Volkert. Nou, goeie. Ja. Het laatste jaar ook. Komt dat dan nog wel goed? Ja, even de harkens. Nou, hoe kon ik dan nog een jaloeren houden? Beste mensen, we hebben al een jaar horen. Blijf gewoon lekker luisteren. En als het dan klaar is, dan kun je hem lekker eten. En dan ga je naar de wommels komen. Want daar gaan ze door de winter hebben. Oh ja, joh? Ja, Adrie de Wat voor winter? En Volkert Wesseling en vrouwenkoor Solid. Wintervoorstelling met zingen. Waar zei het? In het Reden Hinder, in Wommels. Wommels. Heet niet Wommels? Ja, in Wommels? Wist wel waar Wommels ligt? Ja, dat weet ik wel. Ja, dat is een hele koude omgeving daar. Ja. Maar in de herberg is het warm. Nou, precies. Ja, klinkt dat uit mooi? Jongen, om 8 uur. Nee. In het Reden Hinder van Wommels. Er is er een mee bij de dames net? Ja, dat kan. De laatste voorstelronde. Nou, ik ben heel benieuwd. Ja, ik ben hartstikke benieuwd. Hoi, hoe is het? Dag maar. Ben je mooi grut? Of ik wil lieds volgen, hè? Wel, maar even hakken ontwaan. Nee. Nee, het is hartstikke leuk. Maar het hakken van Willem. Nee. Nee. Hakken. Nee, we gaan praten. Ik ben van Rienhoort. Hoe is het? Dag maar. En waar komt wij? Drachten. Oké, en doe je zoiets van ik moet eens even meiden aan contest of was het al vaker met die? Dat is wel weer wat anders, dus het leek me heel erg leuk. Hoe bevalt het nota? Ja, het is echt superleuk. Alle meiden zijn echt geweldig en ik voel me helemaal thuis. Het is echt superleuk, ja. En kun je ook merken dat er meer zelfvertrouwen trok krijgt? Ja, want iedereen die geeft je echt zelfvertrouwen hier en ja, dat is heel fijn. Ja. Doe dus mij onder mis 10, dat is eigenlijk wat de jongere groep nog, hè? Ja, tot en met 18. Is dat eigenlijk het broekie van de club of just dat leeftijdsverschil, Sanet? Nee, dat zie je echt niet. Nee. Op squal is altijd een groot verschil, hè? De 12e, 3e klasse. Ja, nee, dat is hier echt niet zo, nee. Iedereen is gelijk, dus dat is super. Ze is nog op squallen? Ja, klas 4, van MBO. Oké. En wist je wel, er is winnen en er is model natuurlijk, dat is de bedoeling. Maar als dat net wist, wat dan? Nou, dan ik vind acteren en zingen en dansen heel erg leuk, dus dan ga ik bezig met musical en zo en dat vind ik ook super om te doen. Lekker creatief. Ja, zeker. Is het ook zo creatief? Ja, redelijk. Ja. Hoe is het? Ik ben Melissa. Oké, en hoe komt het daarbij? Ik kom uit Rotterdam. Uit Rotterdam bij. Voor de eerste keer mee? Zeker, eerste keer. Nou, en hoe bevalt de tijd? Ja, ik vind het echt superleuk. Iedereen is hartstikke aardig. De hele groep is best wel hecht al na een paar weken tijd. Dus dat is hartstikke leuk. En lekker tutten natuurlijk, hè? En lekker druk met zo'n schoon en kleren en make-up of net? Ja, dat is ook hartstikke leuk. Doet men er al gek van of net? Nou, Mem vindt het wel leuk, hè? Oh, die tut lekker mij? Zeker. Ben je nog een beetje fanatiek, die ouders? Of ga je gang? Ja, mijn mem is kapster, dus die verzwaagt het hier. En mijn heid is vooral heel trots. Okay. Ja. En doe dus squallen of zo wat heen? Ja, ik zit in HAVO 4 nou. Okay. En ik wil volgend jaar graag forensisch onderzoek studeren. Doe maar. Ja. Why?
Ja, dat liep het mij gewoon heel mooi om voldoening te jan aan mensen nabestaanden of hoe het dan ik mij wezen. Ja, precies. En dan het verhaal erachter zeg maar, te ontdekken als het ware. Ja, precies. Ja. Goed, hey, spannend, leuk, hartstikke mooi. Hoe is het? Marion. En waar komt u bij? Uit Bontebok. Oké. En doe je zoiets van, ik maak eens een keer meedoen, het lijkt mij gewoon leuk, gezellig of heel ambitieus om te winnen misschien wel? Nou ja, het is natuurlijk wel heel mooi wijs om te winnen. Dat... Ja, stiekem wordt al winnen. Ja, stiekem wel. Ja, ja dat ken ik en dan niet. En toch, er een dus meidorst. Wat best vregen of had je zelf op, joh? Nou, ik heb 2 keer eerder al een misverkiezing meedien. En ik ben erachter kwam dat ik het echt volle leuker vind dan gewoon maar leuk. Want eerst dacht ik, het is niks voor mij. Maar ik vind het juist echt superleuk. Je hebt toch een pro de meiden, hè? Die met even over een drempel heen. Ze van, ah ja, wat moet ik daar? Ja, dat klopt. Want in het begin dan wist ik net wat er van me verwacht je. En nou ja, dit is gewoon superleuk. Omdat ja, alles er omheen. We hebben heel volle evenementen en activiteiten. En een hele leuke, gezellige groep meiden. Dus alles eromheen maakt het dik superleuk. Goed voor het zelfvertrouwen, begrijp ik, hè? Ja, dat ik. Ja, je leert je presenteren en zo. Dus dat moet ik altijd wel te pas voor letten natuurlijk. Je bent jonge meisje, dus dan denk ik van, nou, wat maakt de wereld van mij? En ik kan me dat wel voorstellen, inderdaad. Nou, morgen met de sfeer rijden ook. Dus, je moet gewoon de bak, hè? Dan, ja, moment van de bak. Dan moeten we dansje en we hebben nog catwalk training. Dus. Catwalk training. Had je dat alles eerder in of niet? Nee. Net Eerste keer? Eerste keer, ja. Is dan tussen wat oefenen nog net? Ja, tuurlijk. Ja, maar we oefenen weer. Ja, dat zeker, ja. Was dat ook hè? Nee, dat hebben we net. Dat was vals op het podium, hè. Dat wat net, nee. Hoe is het? Margaretha. En waar kosten wij? Jestrum. Ja. Een woordpikje. Een woordpikje, ja. En best wel heel fanatiek, dan moet ik winnen? Of toch het meiden, de gezelligheid, de ervaring? Nou, natuurlijk dus wel maar om te winnen. Maar het is gewoon, stel je voor ik zo net winnen, zoek ik net een ramp vinden. Want het is gewoon zo gezellig met al deze vrouwen om je heen. En ja, wat iedereen eigenlijk zei, je bent eigenlijk best wel snel een hechte groep worden. En doe je aan alle activiteiten met plezier. Dus dat is eigenlijk heel belangrijk, vind ik. Dus als er met zin in is, dan baalt er extra van. Dus maar ja, het is gewoon zo gezellig en leuk met z'n allen. Dus, ja. Ja, en wordt wel goed op je pas, toch? Wordt goed op je pas, dat zeker, ja. Ja. Hoe is het? Ik ben Sandra. En hoe vaak hast u meedienen? Of dit de eerste keer? Dit is de eerste keer, ja. Spannend? Ja, zeker. Ik vind het heel spannend, maar ik vind het heel erg leuk. De neiging, de no wat hoor? Nee, nog lang net. Nee. Er is wel een beetje onwennig nog om. Ja, nou, de groep is natuurlijk wel bekend, maar verder is alles nog heel erg nij. En ik vind het vooral heel erg leuk om alles te ontdekken wat er allemaal achterbij komt. Ik ken het toch dat de safvolle activiteit naar vers zetten. Ja, dat is een prot, hè? Ja, klopt. Ja, zeker. Volle meer dan dat ik in eerste instantie dacht. Ja. Nou, dan pikt van alles wat op. En dan, ja, gewoon een keer leuk mee te doen. Of denk je, nou, stel je voor, je ging eens in verder, ik doe het nog eens een keer. Nou, misschien in de toekomst, maar voorlopig ga ik het wel echt bij deze keer. Ik vind het voor nou leuk, maar daarna houdt het denk ik voor mij op. Eerst maar eens de finale nog. Hè? Precies, ja. Het is wel spannend genoeg. Vies het spannend? Nu nog niet. Ik heb er nu heel veel plezier in. Dus het lang leven de genieten. Ja, het is meer gewoon genieten en kijken wat er allemaal komt. En toch gaat die ekkel presenteren, Maarten, echt. Hè? Dus ik bedoel, dat is wel zo'n moment dat iedereen naar die zit te zien. Ja, dat was op het begin best wel spannend. Ja, dan heb je echt het punt alleen maar op jou. En, maar nou ja, je wordt er steeds beter in. En je bent er redelijk relaxed in al je camera's op. Ja, ik vind het ook leuk om te doen. Dus als je er plezier in hebt, dan... Ja. Hoe is dat trouwens? Ik ben Jetske Ozinga. En waar komt u bij? Uit Leeuwarden. Ja, ik moet alleen weten waar iedereen bij komt. Ik ben een woord, maar ik moet dat al precies weten. Squallen, werk, wat doe je daarnaast? Ik zit in het laatste jaar van de MAVO. Dus dat is best wel druk, maar het is wel leuk. En ik werk bij de Blokker. Ja. En naast het modellenwerk, wordt straks worden als het grut best? Best wel heel grut trouwens. Ja, dat is waar. Ik denk dat ik iets later met leidinggevend wil doen in een bedrijf. Dat lijkt me wel heel leuk om te doen. Dat mijn baas worden, ja. Een hele vervelende van de baas. Dankjewel. Nou, de laatste, hoe is het? Nienko Giemstra. Oké, en waar komt u mee? Noordbergen. Ah, ja. Dit is wel heel toevallig, want daar ben ik opgegroeid. Kom ik bij van origine. Oh, leuk. Dus we eindigen in stijl, wordt dat wel belangrijk. Was het de screantjes zoen of net? Of had je geen klompen op? Nee, dat draag ik net. Van mij is Noordbergen screantjes. nee, wie is net meer. Okay. Zit nou op squal of net? Ja, fjouwt jaar het laatste jaar, ik examen dit jaar. Dus, En als je tegenwoordig web wordt heen in die dromen, wat zoest worden willen? Nou, ik wil letterlijk heel graag ondernemen, dus ja, zelf een bedrijf starten, dus dat lijkt me heel leuk. Eigen baas? Ja. En dan maakt het dan nog hoe het worst of steeds gewoon, nee, ik wil gewoon baas wezen? Nou, ik wil graag interieurdesignen, gewoon mijn eigen ruimtes creëren en meestal advies aan. Creatief? Ja. Maar eerst nog even een heli. Lijst u hier, zei het? Ja, examen hier. Ik moet even aan de bak, maar... Komt het prodelleren of best u in het laatste moment met alles nog?
Nou, dat valt wel mij. jawel. Hey Miss Beauty, wie is iets van leuk eens een keer mij te meiden? Of had er echt serieuze ambities bij? Nou, ik ben scout en ik heb me ondermeld. Ik heb wel eens wat vaker wat scout. En ik dacht, nou, ik doe het gewoon aan mij en gewoon een leuke ervaring. Ja. Maar ja, toen werd ik ineens finalist. Dacht ik, nou maak ik aan de bak. Nou, gaat het gebeuren. Dat is niet best waar, hè? Ja, zeker. Nou, dan zit je samen in de studio. We gaan aansluiten met je nog een dansje op de Beatles sessions. Dus be prepared, dames. Zou je hem zin had meestal. Niks maat, alles mij heren. Wordt daarom belangrijk. Ik wens je hem heel soort succes. En je krijgt nog wel even van de keer mee trainingen en alles, hè? Ja, zeker. Maar het is wel leuk. Leuk dat hem te winnen. Dankjewel. Top, jongens. Applaus voor de dames. Ja! Dag Klaas. Hoi Willem. Stel even de band voor. Menzo Roon op toetsen, Willem Zielstra op bas, Matthijs Klein op gitaar en zang en Sjoerd de Vries op drums. En doe best Klaas en we kennen het koor al uit de muziekwereld. We praten straks even over de Beatles sessions, dus daar ben je meer voor. Maar ik wil eerst wel even een live nummer hebben. Geef je dat wel? Welke game dan? You've Got to Hide Your Love Away van het album Help. Ja, lekker man. Live in Noorderwind! To the wall. If she's gone, I can't go on, feeling 2 foot small. Everywhere people stare, each and every day. I can see them laugh at me, and I hear them say, can she say to me, love will find a way? Gather round all you clowns, let me hear you say, hey, you've got to hide your love away. To hide your love away. De Beatles Sessions. Wij krijgen straks meer Beatles-noemers. Volkert, hoe gaat ie? Ja, best. En met die? Ja, te kijken, hè? Hij is al hakken? Bijna. Haast. Ja, begint er in. Pieter de Boer, hij is van iPop. Zit je trouwens, hè? Hoi. Hoi. Alles goed, jongen? Ja, zeker. Maar daar ik? Ja, leuke bandjes voor mij al. Ja, klopt. Hartstikke leuk. Skraal even jongen. En nou ja, die zie ik dan maar verklappen. Die komt ik op iPop. Dat wordt nou ja, goed. Hè? Daar begin ik even hoor. Ja, iPop, dit hier is Skraal onder oren. Ja. En meer jou dan het vet. Nog steeds net. Nee. Wij hier inderdaad bekend mooiste op de site. Best wel de was, man. Ja, sorry. Ja, dat is het hoor. iPop onder oren bij de band Skraal. Nou, of het er toch, hoe gaan we snel? Rubber, Reek en Viewer. Prachtige titel. Je wist eerst dus net wat voor titel het worden moest. Nee, we moesten er even nog naar denken. Dat is altijd even denken. Ja, het is, en dit weer de tweede. Hè? Dat is altijd de moeilijke tweede. Dus ja, maar we ben eruit kwam. Hoe heb je het opgepakt bij het album? Gewoon maar simpel de studio in of heb je eerst heel lang in het oefenhok zitten? We proberen nummers maken, hebben we de beste uitzocht en opnam. Ja, we komen echt uit een product kiezen? Ja, we gaan best wel vol in oefenruimte muziek maken. Maar deze moesten op het album, dit kon net missen. Het dronk zichzelf op als het ware. Eigenlijk worden de nummers hebben zich gewoon naar voren drong die erop moesten. Ja. Hoe gaat dat bij je? Met je al het oefenhok en maar rammen en maar zien wat er gebeurt of iedereen die bij een idee komt? Ja, het is vaak wel iemand die bij een insetje komt inderdaad en daar bouwen we al weer verder bij aan. En dan hopen dat het inderdaad wat plakt en wat
ja, de viel er een beetje in zit. Dus, Wie de belangrijkste insteek voor het album? Zo pittig mogelijk? Of juist de blues of de rock? Of? Ja, we hier echt wat een pittige periode achter de rug. We zijn van het album dat ik echt inderdaad uitstralen. Ja, maar ik kan me voorstellen dat die keuzemeidje wordt. Ja, en zeker ik een beetje van alles er wel wat op. Dus ik wil weer om naar de blues, omdat toch ik te litten jaren. Dus dat ken ik. Dus dat moet je dat ik jaren litten. Die teksten die ben natuurlijk in het Fries. Ja, zeker. Begint het ook in het Fries of begint het eerst in het Nederlands of in het Engels? Of zet je hem zo voor? Direct in het Fries. Voor de eerste woord al? Ja, zeker weten. Leem ze dan nog nice in of net? Dat hebben we voor die, maar dat was steeds minder. Nee, we zijn een weekend naar Milan West. Die kent ik wel, Milan Siric. Ik even overnachten, wie voor, dus ik echt bij me best. Even de koppen bij elkaar. Lekker even de kroeg in, wie voor, per whiskies. En door de dag hij ik op Facebook zet whisky morning, wie voor, spelen we even een lekkere langzame blues. Nou, wij hadden het idee van, dit is nog net helemaal perfect. Milan zei, dit is het. Want we gewoon helemaal de sfeer, wie zo. Hier de kloot niet nodig hier. Precies, hè, een beetje de hangover, lekker wat leunen, wat achter de ritme aan. Nee, dus dat weer hartstikke mooi. Klinkt hartstikke een beetje een live plaat bij wijze van spreken. Ja, we hebben het eigenlijk, maar je nou een opname, zeg maar. En zou het op een plaat en zou het live eigenlijk. Die dynamiek moest het dus wel hebben. Ja. En om mijn de samenstelling, dat moet ik altijd wel klikken. Nou, we kennen ook wel de persoonlijk al een beetje van. Ja, maar speel is weer rood. Dat is inderdaad heel logisch, maar het klikt wel heel goed en boeten de band ik. Dus daar ben ik heel blij mee dat lukt. Ambitieus dus. Ja, zeker. De boor, bliksem, ervoor, zou ik zeggen. Ja, speel het lekker voor. Ja. Hartstikke mooi, man. Goed. Jongens, 3 maart. Ja, bij Jelke. Die werkt ik aan zijn bekendheid. Ja, dus we hebben lekker. Las Bandidas hebben we er nog bij. Ja, de gekke band trouwens. Ja, juist. Ja, leuke dames. Ja, zeker weten. Je bent net onbekend, hè? Vriendin. Ja, nee. De vrouw speelt erin. Ik ook net omheen, wist je? Nee, maar we gaan dit hier op Dokkum bij Noordwind weer fantastisch. Dus hartstikke leuk, maar het draait om Jemme. 3 maart in ieder geval bij Jelke. Bij Jelke, cd'tje, Chris erbij, bij de intree. Nou, hele jong live muziek. Is je al te krijgen trouwens, had mensen de net in de kennen? Nee. Hij is 3 maart komt er echt op Spotify, iTunes en een hele mikmak. Dus nee, dan is het echt verkrijgbaar. Maar Jim hem nou natuurlijk. Ik ben er heel blij mee. Ja, Jim kan hem even voor het jaar. Ja, we hebben een paar voor. Ja, kom ik echt gesigneerd. Ik nog. Dus, dat is helemaal mooi. Ja. Oh, kijk. Ja, trek die maat. Scrap. Ja, nou. Kijk, stoppen maar ook. Ik ben redelijk ontploft met mijn dikke burlig. Nou, goed. Jongens, 3 maart, dankjewel. Yes, hartstikke mooi. Goed, hartstikke mooi. Ik heb de man van de Beatles Sessions. De komende tijd op de planken. Op de planken, mooi eerste theaterprogramma, ja. Wat houdt dat in theatraal opzicht? Ik bedoel, Gimmel in de Veskes doen, Gimmel er een verhaal omheen te bouwen. We hebben een combinatie tussen Veskes en Veskes en een verhaal, eigenlijk. Dus, je een beetje de bio van de Beatles vertel? Ja, we vertellen het verhaal van 8 uur lang Beatles, 200 tretje en Veskes. Ja. Die we net al hier spelen, maar bekende Veskes, minder bekende Veskes. Die combinatie. Oh, fantastisch, man. Straks de data, welk je hem spelen? Welk nummer game het nou? Nee, die heb ik ook al in. One After 909, daar kan heel mooi op doen ze worden. Oké, dames, je mee doen ze wat je willen. De Beatles Sessions. Traveling on that line. Said move over once, move over twice. Come on, baby, don't be cold as ice. Said driving on the one after 909. I begged her not to go and I begged her on my belly knee. You only hold around, only fool around with me. Said move over once, move over twice. Come on, baby, don't be cold as ice. Driving on the one after 909. Got my back, going to the station. Railman said, got the wrong location. Got my back, run right home. Then I find I got the number wrong. Well, it's just driving on the one after 909. Traveling on that line. I said move over once, move over twice. Come on, baby, don't be cold as ice. Said driving on the one after 909.
station. Mailman says you got the wrong location. Cut my bag, run right home. Then I find I got the number wrong. Well, just driving on the one after 909. Move over, honey, traveling on that line. Said move over once, move over twice. Come on, baby, don't be cold as ice. Said driving on the one after 90. Said driving on the one after 90. Said driving on the one after 909. Aas is nog een nummer van de Beatles Sessions, maar die gaan in ieder geval het theater in. Vertel eens al, jullie gaan nummers spelen uit een bepaalde periode of hoe die hele 8 hier hebben? Hoe die hele achter hierin, ja. En dan speel je de mooiste nummers of juist de nummers die bij het verhaal passen? Een combinatie daartussen. Dus de hits, minder bekende versjes, de versjes die juist bij het verhaal passen. Ja. En wat voor verhaal ga je vertellen? Het onbekende verhaal of het bekende verhaal? Het verhaal van de ontwikkeling van de Beatles. Ja. Oké. Echt een muzikaal en hoe dat zie je? Ja. Ja, wat erachter loopt. Ja. Nieuwsgierig. Kom maar del. Welke theaters doe je morgen? We hebben er al 2 in. We spelen 3 maart nog in Pingjum. Ja. In Podium Pingjum. En we gaan 24 maart nog naar Den Andel in Grens. Okay. En er komt misschien nog een vervolg op? Daar lijkt het wel op, ja. Oh, dat zou wat te gek wezen. De Beatles Sessions op Facebook wel mij te klein trouwens. Ik kom zo weer bij hem. Er winnen nog 2 dames. Ja, die komen kijk binnen. Op het laatste moment, hoe heet jij? Ik heet Christine. Oké, waar kom je vandaan? Ik kom uit Sneek. Je hebt haast, wat had je? Moest je werken, school? Ik had mijn rekenexamen. Oh, en? En ja... Mag ik er nog vragen of denk je... Nou, het ging wel goed hoor. Ja. Je gaat niet acuut een depressie in? Nee, zeker niet, nee. Waarom doe jij mee aan de Miss Beauty? Nou, ten eerste omdat ik het een superleuke verkiezing vind. Ja. Er zijn super lieve, leuke meiden. Het is een leuke ontwikkeling. Zeg maar, je leert er heel veel van. En ja, weer om gewoon lekker te genieten van wat het allemaal is. Just go for it. Zeker. Eerste keer? Ja, eerste keer. Okay, spannend. Zekers, ja. Catwalk training, je krijgt van alles. Wat vind je het leukste van al die elementen? Tot nu toe hebben we de catwalk training al gehad. En deze zaterdag hebben we de danstraining en de presentatietraining. Dus ik denk dat ik stiekem de danstraining het leukst ga vinden. Ja. Dat is een heel bedoeld. Heel veel succes. Te gek dat je net op tijd was. Je naar deze dame, hoe is het? Mijn naam is Sanne. En hoe komt het uit? Ik kom uit Willem. Oké, en hoe is het voor het ik wil eens geen meiden aan? Ja, eigenlijk wel. Ik denk het is wel eens wat los. Best scout of was hij zelf op jou? Combi van. Ik ging eerst mezelf op jou en daarna kreeg ik een mailtje. Dus, dat is yes, ja. Ja, ik denk nou met maar. Ja, leuk. Leuk met de meiden, omtutten natuurlijk, lekker kletsen. Ja, absoluut. Ik vind het tot nu toe heel gezellig. Ik vind dat jerk van iedereen dus. Ja, nou dat is een goed teken toch? Vind ik mooi. Hey, en welk element vind je zelf leuk? Die ene zet dansje door, zet de catwalk op. Ik vind toch ook catwalk een beetje uit jezelf treden. En het is normaal gesproken net iets wat ik snel zou doen. Dus voor mij is het wel heel spannend. Goed voor het zelfvertrouwen. Daarom, daar doe ik het voor. Iets assertief werden. Wat doe je verder? Squallen, werk? Ik werk hier bij het Van der Valk. Iliaut, als receptioniste. Dus, Ga je voor mijn klanten krijgen, maar dat is weer heel wat oors dan dit, hè? Dat is heel wat oors. Ja, nou, het heeft wel een paar eigenschappen wat redelijk vergelijkbaar is. Maar voor de rest, het is heel leuk. Nou, waar winst ik nog? Wie weet. Stiekem hoop ik het voor je alle jaar natuurlijk. Dames, dankjewel. Leuk dat je nog op tijd bent. Sanne, waar is Sanne? Sanne, heel snel even. Wat een ongelooflijk stel leuke meiden. Wat een leuke groep in dit. Ja, vind ik. Ja. Even een teatspaard, want er beginnen al je onderdelen de meesten niks mee te krijgen hebben. Want dat moeten ze zelf doen. Maar wanneer is de finale? 18 maart in het Fries Congrescentrum in Drachten. Oké, en er is wel een site, neem ik aan? Ja, www.missbeautynetherlands.com. Oké, Miss Beauty Netherlands. Ja. Klopt. En dan kun je bij de Friese dames uit. Dankjewel. Zullen we nog even doorsje? Yeah! Heb je hem nog een nummer of net? Ja, die is iets minder doensbaar, maar ze mag zeker doen zien. Oh, komt ie. Ja, het is heel erg doensbaar. Ja, hartstikke mooi. Hoe heet het? While My Guitar Gently Weeps. Ah, daar ben ik altijd voor. The Beatles Sessions. While my
gently weep. I don't know, nobody told you how to unfold your love. I don't know, someone controlled you. They bought and sold you. I look at the world and I notice it's turning while my guitar gently weeps. With every mistake we must surely be learning. Still my guitar gently weeps. I don't know, you were diverted, you were perverted too. I don't know, you were inverted, no one alerted you. I look at you, oh, see the love that I'm sleeping, while my guitar gently weeps. Look at you, oh, still my guitar gently weeps. De Beatle Sessions. Via Facebook is er voor meer informatie nog over hun vrienden. Ze komen uit Friesland, wij ze nog PM onder oren gewoon, maar ze komen misschien nog wel op meer en meer Frieske plakken te spelen. Jongens, dankjewel. Tot de volgende keer. Dames, bedankt van Miss Beauty of Friesland. En we zullen zien wat er uiteindelijk als Miss Noorderwien uitkomt. Dit weer Noorderwien live. Hoi! Dankjewel. Ja.